Goedemiddag en welkom vanaf het Hegemomar hier bij Woordzijn voor alweer een wedstrijd van het SKS-kampioenschap. Wedstrijd nummer zo'n. En het zijn werkelijk ideale omstandigheden. De zin is erbij, het is krijgt fjouwer, zo nou en dan een uitzitter. En ik zag naar links en ik zag analist Jeroen de Vos. Maar die heeft 26 jaar lang skipper van de Eelkie 2 van de IFKS. Tweevoudig IFKS-winnaar. Ja, heel wat oorzaken zouden we sneuren, hè? Qua omstandigheden. Vandaag, ja zeker. Ja, vandaag is champagne sailing, zouden ze in het Engeland zeggen. Champagne sailing, mooier is het net. Ja, precies, mooie zon, mooie wind, prachtig. Ja. Ja. Want nog even, we matten het er toch goed aan. Die wedstrijd van Oude Sneun op Starum. Ja, het chaos, het wie bijltjesdag. Ze voelen al je ruut, ze voelen om. Protesten in totaal. Tolve protesten. Ja, hoe zit het daar nou te zien? Ja, ik vind het heel jammer voor de zeilerij. Het is, als de schepen uitvallen met schade en de mensen van boord gehaald worden, dat is niks waard. Nee, dus dat vind ik jammer. Ja. Zit het te vlokken? Nee, dat niet. Nee. Ik bedoel, je zit op het dijk en je krijgt natuurlijk niet alles mee. Maar goed, je ziet wel de een naar de andere wedstrijd verlaten en aanvaringen. Ja, dat is gewoon niet de bedoeling. Ik bedoel, zo'n schip is ook een beetje een wapen. Dus daar moet je er ook een beetje mee omgaan. Of je nou voorrang hebt of niet. Je zet niet mijn handen erin. Nee, nog even, want het gaat al je mis bij de onderste tonnen. Hè. Ze komen al je tegelijk op die onderste tonnen. En dan, ja, Drachten, die zetten er gewoon voor. Ja, die doet de deur een beetje dicht, zo lijkt het. Waardoor die andere 4 klem komen te zitten. En die vliegen daardoor op elkaar. Kun je net remmen? Nee, zeker niet met die wind. Nee, helaas niet, nee. En dan is het gewoon wachtje tot het op de kop verkeerd gaat. Ja, voor mij stuurt de Drachten op het eind ook wel weer weg. Maar goed, ze hebben in ieder geval die beweging gemaakt. Waardoor die anderen, ja, die vliegen allemaal op elkaar. En dan is het klaar natuurlijk. Ja. En er zit natuurlijk een heel soort scootjes echt bij. Want een garop en een garage. Maar al hier in de kop van het klassement. Het is Grauw die daarvan weer maximaal profiteert. Want ja, die shot dat en die kan er mooi ondertrog. En die is in één keer voort. Krijg achter Lemmer mooi op plak 2. Ljouwert, Willem Zwager, die wie naar Ouderin Poer, vooral ook op Drachten. Ja, ze nemen bij de SKS nooit een namen. Maar hij wie naar Ouderin net te spreken over de zielkwalificatie, de zielkwaliteiten van Drachten Jeroen Pietersma. Even jaren naar Willem Zwager. Ik denk dat Grauw er de gelukkige derde van is. Die pikt hem er mooi achterlijns achter die griebes en die zit voorin terwijl hij er helemaal goed bij zit. Dus dan hier ik hier hem denk ik wel in de top trial zetten. En, ja, die skip er nooit tussen zit. Hier het van hem een stuk minder geweest. En hier is een beeld lesthand denk ik goed. Dus dan hier misschien best dat Ryan Vaantje erin hebben kent. En nou... dat is ik weer om als size kampioenschap verneukt. Ja, dat is toch helemaal waardeloos. Dan werd er ook een oorwissel. Je doet alles netjes, je varen veilig. En dan van die debiel erbij, die doen allemaal wat. Ik heb er net goed wat verroerd. Dan kreeg ik zo in de mat eerst de eerden vallen voordat we wat verloren. Dat je het best kent, hè? Echt weer. We hebben nog 2, die ben wat jonger. Nou, hier zit in de roef te janken en de oren zit op het dek te janken. Dat is gewoon helemaal waardeloos. Dan ben je met meestal bezig en dan doe je zulke dingen. Totaal skipper onwaardig, echt weer. Het niks meer varen te krijgen. Dat doe ik net voor een beroep en dat kerst ik zien. Totaal waardeloos. Ja, ze doen het net voor haar een beroep. Ze zijn net al binnenveertskipper. Maar zou je binnenveertskipper wezen om mooi van te kinderen onder SKS? Ik weet het niet. Ik ben het zelf ook niet. Ik heb wel mijn papieren, maar ik denk niet dat iemand me met een binnenvaartschip op stap zou laten. Dus, nee, snap je de frustratie van Willem Zwager? Absoluut. Ja, toen ze hem dus interviewden, zat natuurlijk in de emotie. Ik bedoel, er is een bemanningslid van hem van boord gedragen, daar word je niet vrolijk van. Dus ik snap dat hij een beetje reageert erop. Ja, absoluut. Ja, hij zou het letterlijk van er hier echt wel deerde vallen, kind. Wie het zo raar? Ja, dat kan zomaar. Kijk, als jij met een paar schepen op elkaar afvliegt en er vliegen opstekers bij een ander overdek of Grieken vliegen bij een ander overdek, dan kan er een hoop gebeuren, ja. En ik denk dat moet je gewoon ten alle tijde voorkomen met elkaar. En zelfs als je in voorrangssituatie ziet, dan doe je maar een protest en dan ga je er maar omheen. En dan haal je later maar je gelijk in de protestkamer. Maar niet op zo'n manier. Nee. Of is de actie van Drachten van Jeroen Pieters, maar koel gewoon net? Nee, kon niet. Even jaren naar de reactie van Jeroen Pietersma. Maar er wie natuurlijk wat van Willem Zwager. Kritiek op Jeroen Pietersma. Even jaren wat Jeroen Pietersma daar oerzaaid. Ja, 14 punten krijgen is natuurlijk tegen sneu. Het meest sneu is natuurlijk eigenlijk verschrikkelijk dat een bemanningslid gewoon is raken. Daar wil ik als eerste natuurlijk wel even op reageren. Dat beslist niet mijn intentie is om dat soort dingen te doen. Die 14 punten die moet je dragen. Er wordt wel eens wat schreeuwt hoe je en het zie je en weet ik veel wat. Daar wil ik even van tafel vegen, want ik vind Willem reageert in emotie. En in emotie maak ik rustig wat ze is. En
Ja, dat is ik elke keer weer. Ik zei van, we met de elkaar zielen en in de emotie mag ik rustig wat zitten. Ga je mee even praten, Do en Willem? Wij praten wel vaker eens even en ja, we hebben beiden wel eens een keer best wel eens wat vreemde woorden in de moelen. Echter, ik vind ik in de emotie mee dat ik ze ken, gerust. Ja, dat zei het Jeroen Pieters, maar ik zei niet, kijk al een heel soort protesten wie in de oude steun. 12 in totaal, we van Fjouwerts in de wedstrijdcommissie. Van die oren 8, even de uitslag. Het komt hier op Del, Drachten, Snits en Akrum. Die krijgen alle treien, krijgen ze de 14 punten bij. Al gaat Snits nog wel in hege beroep. En Ljouwert die is uitvallen zonder schuld. En die krijgt nog voor deze wedstrijd, specifieke wedstrijd op Starum, krijgt ze het gemiddelde aantal punten van alle wedstrijden die ze zielen in dit kampioenschap. Dan naar die 4 protesten in de commissie. Want ja, die skippers die hier een protest in de wedstrijdcommissie, die voelen het te gevaarlijk. Waarom? Ja, waarom ze dat precies gedaan hebben, weet ik natuurlijk niet. Maar ze hebben waarschijnlijk commentaar op de wedstrijdbaan. Dat de begrenzing te dichtbij lagen. Dat de rakken misschien niet op de goede windhoek waren. De volle vader Wienek. Te veel voor de wind bijvoorbeeld, als dat zo was. Dan hebben ze daar een protest op gedaan. En dat hebben ze een protestformulier voor ingevuld. Het schijnt dat je er ook voor moet betalen, ingeleverd. En dat is niet behandeld. Althans, ze zeggen dus dat het op een verkeerd artikel is gegaan. Nou hebben wij net met elkaar even gauw gekeken. En er staat dus ook in het reglement dat je alleen kan protesteren op de wedstrijdbepalingen. En de wedstrijdbepalingen omschrijft hoe je gaat zeilen. En waaronder het wedstrijdreglement. En er staat niet in hoe het wedstrijdcomité de baan moet uitleggen. Dus vandaar dat het protestcomité heeft gezegd van ja, daar kunnen wij niet een protest op gaan behandelen. Maar wat wel gek is, dan moeten ze dat protest gewoon afwijzen. Of ongegrond verklaren, geeft er een juridische naam aan. Precies. Maar voor mij is er helemaal niks naar de schippers gecommuniceerd. En die hoorden het gewoon op het volgende palaver van dat er niks mee gedaan is feitelijk. Dat is wel een beetje gek. Ja, toch? Want ze hebben hier een punt eigenlijk, dat de baan te gevaarlijk wie. Want dat wie het grootste kritiekpunt van de skippers. De baan leidde net goed in, te gevaarlijk. Hier is een punt. Kijk, voor mij is dat, ik zat op de wal, is dat moeilijk te beoordelen. Ik denk wel dat de baan iets groter had gekund. Er was erg veel te doen over dat de rakken te veel voor de wind waren. Maar ja, er zijn ook een aantal schepen. Ze zijn niet hard gaan loeven, maar ze zijn wel behoorlijk boven koers gaan varen. Waardoor je uiteindelijk weer moet afvallen. En dan kom je inderdaad best wel voor de wind aan. Dat zijn allemaal dingen die meespelen. En wat moeten ze er maar bereiken dan, die skippers? Als je daarop protesteert, dan is hetgene wat je wil bereiken is de wedstrijd eruit gooien. En dan zou die dus ongeldig verklaard zijn. En dat betekent dat iedereen zijn score verliest en dat die eventueel overgezeild moet worden. Misschien net heel erg leuk voor Grauw, maar hier voor het klassement wel leuker West. Jazeker, ja. Want laten we gelijk even de kaarten bijpakken van het tussenklassement naar 6 wedstrijden. Er moeten dus nog gewoon 4 zield worden. Maar na 6 wedstrijden zit Grauw bovenaan op 11,9 punten. Dan Ljouwert 16,7. Voor de Lemmer 18,8. Dan Jereveen, 9 en Snits 23. Er wil bij zeggen dat Ljouwert nou op 16 punten zo'n. Maar dat kan heel iets variëren. Omdat er dus één wedstrijd van Starum wordt dus het gemiddelde van alle wedstrijden wordt er van rekken. Het wordt toch een hele rekkenerij voor de jury. Maar goed, deze wedstrijd. Genoeg oer oude sneun. We hebben nou hoe deze wedstrijd hier bij woord zijn op een hege maar. Ja, dus zouden ze niet kijken als champagne sailing. Mooier is er net. Ja, van dan. Sorry, maar... Nee, het is geen Fries woord, maar... Champagne hoor, dat wil ik er wel even bij zeggen. Ik ben gewoon bier drinken. Zo gewoon gebleven, hè, die Jeroen de Vos. Maar van waar moeten de Silas Joert vooral rekken mee horen? Ja, we hebben vandaag een gatebaan. Dat houdt dus in dus een kruisrang in de windse ton. Dan heb je een heel klein, dat noem je de uitlegger, die liggen er al bij vlakbij. Dat je heel even halve wind en dan is het voor de wind naar de gate. Er zijn 2 boeien en dan kan je stuurboord uit en bakboord uit. Dus je hebt voor de wind heb je al wat strijd, want je kan gewoon afkruisen, een beetje je koers kiezen, de beste kant van de baan bepalen. En dan kan je aan het eind van het voor de windse rak kan je dus zeg maar die 2 kanten op en daarmee kies je dus een kant van de baan waarvan jij denkt dat die gunstiger is. Dus zo'n baan geeft heel makkelijk mogelijkheden om aan te vallen. Dat is heel leuk. Ja, dat is zeker leuk. Laten we eerst klikken even de wedstrijdleider van hier op woord zijn. Dat is Bart Lekkerkerke. Er zit er een klein beetje twijfel in. Als het enigszins kan, dan wordt het een op-en-delbaan met een gate. En daar lijkt het nu heel erg sterk op. Dus waarschijnlijk wordt dat hem. Lukt het niet, is de wind toch een beetje schiftend, dan grijpen we terug op de zand lopen. Er moet wat een stabiele wind staan. Het moet stabiel zijn, omdat zeker met wat sterkere wind is het heel snel dat je in alle rakken scootjes hebt. Dan kun je niks meer verslepen. Dan moet je met de blauwe boei gaan werken. En dat is toch een stuk ingewikkelder en lastiger dan een zandloper omtrekken, want dat is makkelijker.
Zo voor de eerste keer was dit kampioenschap dat er een op- en delbaan, een gate inkomt. De mooiste baan vindt elke keer. Nou, daarom willen we ook heel erg ons best doen om dat nu mogelijk te maken. En ja, het lijkt erop dat het kan. De voorspellingen voor morgen zijn niet zo fijn wat dat betreft. Dus we willen het vandaag proberen. Ja, Jeroen, vies dat dek, aan de op- en delbaan. Vies dat dek de mooiste baan die het erin lezen kan? Ja, nou, wat ik net al... Wat je beter onvallen kunnen. Ja, er zijn gewoon veel meer mogelijkheden. En juist omdat je gewoon door zo'n gate kan je, stel er ligt iemand voor je, die gaat bakbord uit, dan ga jij stuurbord uit. Dan doe je daarmee al een aanvalletje. Het kost je niet een overstag extra. Dat is heel leuk. Dus is die verwachting echt meer wisselingen constant aan de kop van het klassement? Dat zou kunnen. Dat zou heel goed kunnen. En de wind hier op de Hegemermeer die is altijd wel wat schifterig. Qua richting en ook qua kracht. Dus dat levert zeker uitdagingen op voor de bemanningen. Ja, dan begint ze zelf al hoor. De wien, waar komt de wien, krijgt waai, hoe waait het eigenlijk? Er is er maar één die het echt weet. Dat is Jan Jonkman. Ja, die zijn is wat temperaturen van zo'n 28 graden. En dan komt vanmiddag een prachtige wind van de Zielerij te staan. Zuidoost, een 4, maar uitzittertjes in 5. Nou ja, Sageer Vegent, je kent het zeil net nevens de wind ophangen. Jeroen, waar denkst je nou het meeste kans hier, Joert? Of is het gewoon echt van alles, de hele street leidt iepen? Ja, ik denk dat er vandaag bedoel je? Ik denk dat we vandaag een hele open goede kans hebben. Het is gewoon gemiddeld weer. Dus ik denk dat iedereen een goede wedstrijd kan zeilen. Dus dan verwacht het netwerk gewoon de traditionele top 3, top 4. Nou weer boppen in met grauw, met ljouwert, mooi snits, mooi de lemmer. Ik zal laten zien dat ze elke dag bijna voorin zeilen. Dus er is een grote kans dat ze dat vandaag weer doen. Je moet eerst maar even goed starten en de goede kant op varen. En dat zeiden we ook altijd. Als je de eerste barakken, je kan links of rechts kan wel heel goed zijn in de baan. Maar als je uit de start eerst maar goed je eigen rakjes kan zeilen om bij de eerste ton te komen, dan ben je al een heel eind. Dat is natuurlijk jarenlang skipperwest van de Eelkje 2, 26 hier. Wat is nou belangrijker? Een goed scootje, een goede bemanning of een goede skipper? Goede bemanning. Die komt op Ian. Ja, zeker. Ik bedoel, wij zeilen al met 13, 14 mensen. Dus absoluut. Ja. Dat elke niet gewoon goed weet wat zijn taak aan boord is. Zeker. Ja, en dat is ook het leuke om dat met elkaar te doen. Als het helemaal als een klokje loopt, dat is machtig. Ja. En hoe hoor je die goede bemanning dan vast? Door het gewoon leuk te hebben aan boord. Ja, dat is heel belangrijk. Hoe doe je dat dan? Nou, gewoon leuke dingen doen met elkaar. Gewoon na de wedstrijd, voor de wedstrijd. Je moet gewoon serieus zeilen, goed zeilen. En je moet ook met elkaar, als je een bemanning maakt, dat je gewoon de koppen dezelfde kant op hebt. Iedereen, het is wel leuk 1 of 2 weken meezeilen met een kampioenschap. Dat wil iedereen wel. Maar wat heb je ervoor over om dat tot een succes te maken? Daar komt het ook op neer. Dus je moet wel een club hebben die allemaal daar hetzelfde om denken en er ook wat voor willen laten. En niet bij de eerste beste volleybalwedstrijd afhaken, zeg maar. Dus, Dat is wel eens gebeurd, begreep ik. nou ja, ik maak er een grap van, maar dat zijn allemaal dingen die spelen mee. Maar als je op voetbal gaat, heb je dat ook. Ik bedoel, dat bij elk team moet je gewoon zorgen dat je met elkaar daarvoor gaat. En dan komt er wat moois uit. Ja, want ook best 2 keer is de IFK's woon. Wat is dat er al je verroer? Nou, gewoon heel veel zeilen. Ja, trainen, nadenken hoe je het schip beter kan maken met elkaar. Ja, daar ben je gewoon altijd mee bezig. Dat is ook hartstikke leuk. Maar altijd? Is dat gewoon alle dagen? Nee, dat niet. Nee, wij trainen hier altijd iedere donderdagavond. Dat was ook hartstikke leuk. Er is soms wel 18 schepen op het meer. Af en toe startjes. Ja, dat is fantastisch. En dan ben je hard bezig, ook als het slecht weer is. En dan begint het zeilen naar beneden en naar huis en een biertje erbij. Gezellig. Ja, geen champagne. Nee. Gewoon bier. Dan nog even over de stad, want de stad is zoals altijd weer heel erg belangrijk. Waar moet je nou zitten voor een goede start? Nou, we hebben net even naar de baan zitten kijken. Als je kijkt naar het bakbordslagje hier bovenin, zeg maar onder de wal, en het bakbordslagje wat je kan maken vanuit de start, is hij hier bovenin gemiddeld wat minder wind, zo lijkt het. Dat komt waarschijnlijk door de bomen en misschien alle toeschouwerschepen die hier zitten. Dus de linkerkant van de baan die lijkt wat beter als je er tegen de wind in kijkt, zeg maar. Maar je moet eerst maar eens goed uit die start komen, wat ik net al zei. Dat is het belangrijkste. En je dan weer te krijgen met onjipten hier? Nee, die zijn er wel, maar die zijn buiten het bereik van het wedstrijdveld. Daar hebben ze totaal ook geen last van. Nee. Nou, dan ben we er haast, Jeroen. Maar ja, goed. Elke analist die moet dan ook eventjes de favoriet van de dag tippen. Nou ja, waar het de meeste kans stinkst? Dini Visser, die is daar het beste in. Ja, dat is zeker, want die heeft de 100% scoren nog. Precies. Jeetje. Is dat eens doen? Snake. Steek, maar dit, ik weet niet Jeroen, maar dit liep het op natte vingerwerk. Ja, nee, maar oké. Ja. Nee, Maar het is natte vingerwerk. heel goed doen dit jaar. Tactisch en er zit schang in het schip. En als ze goed van de lijn komen, dan maken ze een goede kans.
Ik jij trouwens al het 5 minuten schot. Dat betekent dat het 10 minuten schot, excuus. Dat betekent dus dat het nog 10 minuten wordt. Hoe kan het, jongens? Dankjewel, Jeroen. We gaan er even uit voor de reclame en dan gauw weer om naar je onderen taan, want dan zien we naar het live verslag. En dat wordt jou dien. Uiteraard, ik werd terug Eelke Dijkstra en een nieuwe co-commentator. En dat is Roelof Bouwmeester. Ontaast. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Je hebt een huis aan het water en wilt dit verkopen. Dan zoek je een makelaar die wonen aan water op waarde weet te schatten. En dat binnen wij, de experts van wonenaanwater.nl. De keeper van die hoes had u al voen. Nou dan nog. Wonenaanwater.nl. Nieuwnieuw.com Dronrijp. Herenmode voor ieder draagmoment. 3 koopavonden en gratis parkeren voor de deur. Nieuwnieuw.com Herenmode Dronrijp. Dit is de gloednieuwe Dacia Duster. Leverbaar als een volledig hybride. Dit combineert een brandstofmotor met 2 elektromotoren en een automatische versnellingsbak. Met deze hybride is het zelfs mogelijk om stukken volledig elektrisch te rijden. Dus bent u op zoek naar deze praktische alleskunde die dit keer nog meer waarde biedt voor zijn geld en daarnaast leverbaar is als benzine, hybride, met LPG, automaat of 4x4? Kies dan voor deze nieuwe Dacia Duster. Nu 50% korting op de zomercollectie. Nieuwnieuw.com Herenmode Dronrijp. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Ik ben weerom hier op een Hegememar voor de wedstrijd Zoon, een wedstrijdnummer Zoon, hier op Woord zijn van het SKS Kampioenschap editie 2023. Ideale waarsomstandigheden, Kraft Fjouwer, het is prachtig waar. Champagne sailing, zei Jeroen de Vos al. We gaan gauw naar onderen taan. Naar de beide commentatoren, en dat binnen Eelke Dijkstra en Roelof Bouwmeester. En Eelke, waar tips toe je het als grutte favoriet? Ja, ik denk aan treierskoetsjes. Wat makkelijker van, hè? Dus ik denk Ljouwert, Langwar en de Jouwer. En waarom? Dat zijn skippen met een heel soort kantenmeters. En omdat we Jouwert een op- en delbaan hebben die daar een heel soort profijt van in het Varwiense rak. Dan zouden zij wel eens een keer, iedere keer bij die bopperste bij de gate, het hek, waar ze dan terug heen matten, dat kun je dan goed onthouden. Het voordeel van haar. Maar ik ben slechts commentator. Maar naast mij zit Roelof Bouwmeester. En Bouwmeester, wat komt me die naam bekend voor? Familie van? Broer van. Broer van. Ja, en dan hebben we het natuurlijk om Marit Bouwmeester. De gouden kampioen van de Spelen. De beste vrouwelijke zielster Olympiër eer, toch? Ja, dat klopt. Maar vorige week een fantastische weekendel zetten. Een hele stabiele serie. En dat weer de tweede keer dat Marit goud won. Na Rio 2016, nou dit hier. En voor Rio in 2012 zit al een zilveren medaille. En een bronzen medaille in Tokio. En dat maakt haar inderdaad een meer succesvolste vrouwelijke Olympische zieler. Ja, nou, dan denk je het straks echt nog wel even door haar. Ik even een vergelijking, want over je strikt bij, hè, daar in Frankrijk. Ja, met een hele week bij geweest. Dan zitten we het eerst nog even door haar. Dat we misschien een beetje de parallel loeken kennen met het zielen. Hoeveel overeenkomsten er binnen. We zorgen even naar de baan. De op- en delbaan. Het is al zijn 2 ton onderin. Dat nemen ze dan de gate. De gate is een mooi woord voor hek. En dan moeten de scootjes als kiep terug het hek. En dan maken ze zowel linksom als rechtsom. Bakboord uit of stuurboord uit die zieltermen. En dan gaan ze daar weer het kruisrak in. Hier zorgen we een tonne van de startlijn. Die loopt heel nul onderin. En dan is het kruisrek naar boven, naar de indiek. En dan jaren we even
Ja, en dat wie het schot voor 4 minuten. Dus we zitten nogal 4 minuten af van de wedstrijd. En die Jousters, ja, die beleef je ik in het 100-jarige bestaan. En Rinus de Jong, ja, die zielt wat gemiddeld. Soms net, maar ja, we hier van de morgen even een vraag hoor, Rinus. En je houdt er even een antwoord op. Ja, nou ja, de kerst is net volle voorzichtiger. We staan elke keer op het scherp van de snede. En dan luist op een lijn. Ja, en als er dan een meter goed is, ja, dan moest wel wat voorzichtiger maar wezen natuurlijk. Maar ja, dan kan je net 20 meter te laat aankomen, zeg maar, want dan is het een klote start. Of apart hier op het achterdek met een verrekijker die ziet welke botjes dat omheen gehouden worden. Ja, die had er ik zitten. Met zeker altijd trek je scootjes boven niet lezen. Dan is het net als Jen. En ik vind het een beetje jammer dat er zo uithellen is dat op het contraskip net met die nummers staan. En dat had altijd zo geweest. En nou niet net meer. En wat de reden daarvan is, weet ik net. Hij heeft zelf besloten toch, met de vergadering? Nee, volgens mij de wedstrijdcommissies. En ik heb in je vergadering meest met zeggen, dus misschien dat het dat ding is. Maar ik vind het wel jammer. Dan heb ik zoiets van, als er dan het op startskip, dan helemaal niks. Dan kan niemand het zien. Dan moet het zelf maar weten. Joert, misschien een gate. Wat vies ervan? Ja, machtig. Machtig. We hebben vanmorgen even ziel. Dat is schitterend mooi ziel waar. Dus en die gate die kan er heel mooi lang in door de hele maar. Dus ja, dat wordt prachtig. Dat wordt prachtig. De goede kant op ziet je verder wien. En dan moet het en weer een mooi start van. Meter gelegen. Maar wat Joert een hele mooie zielerij. Dat kan het missen. Een mooie zielerij. Hierbij wordt zijn. Dit is de versissing van Rinus de Jong hier op het jouwste scootje. En werk ik al van zei dat hij een heel soort kantenmeters had. En hij is ook een versissing, Roelof. Zeker, zeker. Ik hier de truc vandaag heel snel terug. De gongst van 1 naar 3. Ik ga van 3 naar 4. Ik denk de scootjes die op mij een soort indruk maken in de eerste weken, dat is sowieso grauw natuurlijk. Dat moet duidelijk wezen. Ik vond het JRV heel vaak heel snel. Maar die had denk ik een soort puntlezenlitten terug. Onhandige positionering. Lemmer is snel, Jout is snel. Dus ik denk deze 4 scootjes aan goede kans. Ek maar de baan die erin luidt. Want die gate die zorgt ervoor dat scootjes hun rondte gaan en hun eigen keuze maken kunnen. En dan hadden snelle scootjes ik de mogelijkheid om de vrijheid te creëren. En ik denk dat ze die snelheid inzetten gaan om een winnaar, om een goede kans hebben om te winnen, Joert. En dat zeggen we even. Een kans hebben we natuurlijk altijd onboord op het schip bij Sietse Brouwer, Joert. De camera. Wij zullen zien. Inspanningen, hopelijk goed van het gezicht al ze kennen. Altijd prachtig, die camera's, dat je de actie onboord zien kennen. Hè? Ja, dat is mooi. Dan beleef je toch een beetje mooi. Hè? Dan zie je dat het meer is dan alleen nog maar een schip wat in een fiette trot water beweegt. Er gebeurt gewoon een soort, een mattensoort aan boord gebeuren. Er zit hectiek in en dat zie je op die gezichten fantastisch. Wij maatjes op voor de start. Oorl minuut. Er binnen al een aantal scootjes al aardig dicht bij de lijn. En dan zullen we even zien waar bij het pinend starten zal. En dat is, ja, daar hebben we net een mooi Fries kwart voor. Maar dat weer de boei die hem ze krijgt helemaal op het uiteind zeggen. Het feest van de stadkorter en je voor bij de stadkorter luidt ik nog een reeton ziet het geen precies zien. En die denkbeeldige lijn. En daar zitten we nou op een minuut exact voor de start. Ja, de eerste scootjes lezen alweer dichtje de lijn om. We zien grauw in beeld. Vrij heeg, vrij scherp. Als ze te betierd beginnen, dan had dit de ingrediënten om potentieel een valse start te worden. Dat hopen we natuurlijk net. We hebben Jeroen Krekkelsezen en ik ben het er helemaal mee eens dat de linkerkant van het wedstrijd werd er shuttersterk uit. En dat betekent dat het super belangrijk is voor de scootjes om een goede lijn, dat je net oestaan hoeven, dat je net voor te hoeven, van de startlijn uit te krijgen. Want als je starttoebak boort, dan kom je het snelst aan de linkerkant als je maar trossielijk in, als je maar geen last hebt van oren. We zitten binnen de hele minuut van de start. En dan ben ik Gieken al 4 uur. En dan best in feite kerst Sammer een slachtoffer worden van oploevende scootjes die er nou in draaien. Bijvoorbeeld de jouwer. Ja, de lijn is nog skien, maar als er nou een scootje om die je komt, dan mat je vrij blijven, dan mat je opsturen. Ik al geef je over de lijn heen. Dus dit had wel wat risico. Tel even mooi. 3, 2, 1.
En een schot. En hij liep het toch helemaal goed, Jim, in verwachtingen in. Ja, inderdaad. We willen ons, we jaren niks. We jaren geen toeters, we jaren geen schoten. En dan ben ze al hier voort. En dan is het Akrum dat helemaal onderin staat. Daar zit ik Snits, daar zit Grauw. Boppenin zit het Veen, Huzum en de Zuidwesthoek is als laatste voort. Bij de bovenste ton hoeft net een verkeerde positie te wezen. Maar, zoals zei Rolf, onderin staat te winnen. Maar het is nou ik haast vrij zielen. Ja, haast vrij zielen. En we kunnen al heel snel dan even zien wat binnen de scootjes. Daar zien we nou nog wat binnen de scootjes die wat voorlezen ten opzichte van oren. En maar voor bedoel ik letterlijk dat boeg iets verder naar voren. Dan ga je vrije wien, dan ga je hudder. En dan worden de rieken steeds rieker. Want dat betelt steeds meer uit. En dan zeggen we onder andere hier het drachtste scootje wat we nou in beeld hebben. Die koert van die lijn uitkomt. Volgens mij Lemmer daaronder wat heel aardig van de lijn uitkomt. Dus deze twee scootjes die hebben in ieder geval een mooie lijn om lang vol te houden. En ik zie helemaal onderin. En ik denk dat dat Snits is. Die ik op een hele mooie plak van die lijn uitkomt te liggen. Ja, en Akrum zit er nog wat verder, maar die loopt er al wat onder. Maar we zien hier de hele mannen en die had gelijk die hier minder start. En die had ervoor gekozen om gelijk, maar tammer iets van te maken is het dan, hè? Alles of niks. Om voor te gaan. Ja, en wij zien hier natuurlijk wel de linkerkant liep het wat sterker. Maar het is heel goed om te begrijpen voor u, maar ook voor de meesten thuis, dat je krijgt geen garages bij Sion. We hadden maatje maar de wien, die verhoren, die kan elk moment verhoren. En Ekkel kan het soms beter liedje aan de kant. Je weet het nooit. Dus het kan prima zo wezen dat de hele mannen hier, maar het slagje langs de wal, uiteindelijk weer helemaal bij het veld uitkomt. En misschien zelfs al voor het veld. Daar valt nou nog niks van te zeggen. Helemaal er helemaal uit hieronder. De boppen is ik al de jouwer die de stuurbootslag niet zetten had. En dat is ik Ljouwert en Jenne Wout die de verkeersen ha om uit de kluwen van de orenscootjes te komen. Ljouwert, het Veen, Huzum. Ben wat aan de bobbenkant starten. Straks nieuwsgierig hoe dat komt, maar vooral Snits, Grauw en Langwaar. En de Lemmer die er wat leger ziet. Dat zien we nou. Dat zijn de twee groepjes die we even in de gaten houden moeten. En hoeveel les hebben ze van elkaar? Want dat is natuurlijk bepaald. En wat voor deze groep al van belang wordt, is dat ze straks hoe stuurboord bij de eerste tonnen aankomen. En die eerste tonnen die laat je bij de indiek een beetje in de leiden. Dus hoe dichter ze bij de tonnen komen, hoe minder wind er is. Het lijkt erop dat je het beste van links naar rechts. Dus hoe stuurboord bij die tonnen aankomen kunnen, dat je dan het langst in de wind lezen. Het nadeel ervan is dat je geen voorrang hebt. Als je voorop lezen, geen probleem. Die is de route tonnen, haast de kwartste route, haast de snelste route, niks aan de hand. Maar als je in dat middenveld hoe stuurboord aankomen, dan moet je maar krijgen een gotje hebben of je kunt daar echt een pineut worden als er wat schip moet bakbord lezen. Hier onboord van de Gerben van Manen. Het wordt even holpen. Even wat afvallen, maar de adviseur loopt even mooi aan het helmhout. En concentratie bij de grutschootmeisken. Ja, en hij loopt op een mooi plak. Ja, hij had een vrije lijn en daarmee bedoel ik, er is net iemand die zijn wien blokt. Er is geen scootje wat hem in het paard zit. Er is ook net een scootje wat heel dicht onder hem loopt. Waardoor dat hij net zijn eigen hichten zit in. Nee, dat zien we bij broer Harmen van Langwarwol. Die wie op zich best wel mooi voort, maar komt onder de oren te lezen en had die vrije wien net. En dan mast voort. En dan zien we inderdaad dat het drachtste scootje die al heel mooi van de lijn uitkwam, die creëert het probleem daarvoor Langwaar en Lemmer. Maar Jereveen had dat dus net. En ik denk dat die inderdaad op een hele mooie positie lezen om je goed bij de eerste tonnen aan te komen. Snits is ik prachtig voor het. Die loopt wat leger. Wat meters naar voren. Ja, Snits loopt op een mooie plak. Die gaat ik hut. Dat verbaast me net. Dat hebben we meer zien deze weken. Het enige probleem wat Snits had is ze moet wachten wat de oren doen. Ze kan net door de wien en dan voor het veel del. Dus ze moet wachten tot het oren door de wien gaan, zodat zij mooi kunnen. Nou zal dat wel gebeuren. Ik denk dat ze al vrije wien hebben. We zien het op dit moment gebeuren. En dan is het inderdaad een hele mooie lange lijn nog richting die eerste tonnen. En dit, ja, hier zien we even het gezicht van Sietse. Als we het veld er even bij pakken, dan zien we Snits als bopperste. Wat krijg onderste weer, maar omdat ze door de wien binnen, neem ik snel als bopperste oerstuurboord. Dan zien we Drachten maar een goede start. Dan zien we het Jereveen. En dan zien we hier onderin hebben we echt nog Ljouwert. En sjoeg eens even hier, de hichte, ik ken net goed zien, is dat Huzum. Ik denk dat dat Ljouwert is. Dat is Ljouwert, denk ik. Die had ik al een hele mooie wienpoester daar.
Die komt er heel mooi bij en die kan straks draaien. En dan, ja, dan moet Lemmer en Langwaar, maar de Utjen en de Boppe zit dan ik nog het veen. Dus het lijkt dat Ljouwert hier heel goed uit de startblokken komt. Ja, en wat even interessant is om te volgen is het Grauwste scootje. Die kwamen net fantastisch uit de start. Die lezen nog wat verder, nog wat heger dan wat we krijgen zijn van Snits. Die komen eco-stuurboord. Het moet nou even net in zitten, want als je in het middenveld komt op stuurboord en dan komen al die bakboordskip, dan kan dat wel eens heel moeilijk worden. Aan de andere kant, ze lezen wel op het plak. Wij in mijn beleving, en hier op dit shot kunnen we dat fantastisch zien, waarin je het langst in de wind blowen. We zien hier de tonnen met de gele pet in beeld. Dat is de eerste tonne waar we het aan maken. En die looit een beetje in de leiden. Dus als we links in het beeld zien, dan zien we wat donkere plakken. En dat vertelt dus dat er wat meer wind zit. Hierbovenin is het wat lichter. Ja, daar wordt het wat lichter. En dat geldt voor iedereen. Maar daar word je zo makkelijk mogelijk doorheen. En dat is voor de eerste altijd makkelijker dan voor de boord en de schip in het middenveld. En dan is het nog even, hoe reageert die wind er? Hij wordt net alleen nog lichter, maar hij skift er hij nog dwarrelt een beetje. Ja. En dat is super moeilijk te voorspellen. Dus ook al ga je alles goed in het nota, het kan een beetje chance zitten hier. Ik denk net dat je gegarandeerd als eerste als tweede bij die tonnen komen kunnen. Maar je wil er wel wezen. Je wil het geluk eigenlijk uitdwingen. En als het dan mooi zit, ben je eerst of tweede doen. Zit het even in, ben je derde, vierde, vijfde. Maar dan kun je nog iets van je wedstrijd maatje. De scootjes die nou echt achterin lezen. En dan achterin, maar achter de oren. En dan hebben we hier Huzum. Nee, dat is Akrum. Akrum. En Huzum, die lezen allebei een beetje grauw in mindere mate. Ja, dan moet je een beetje geluk hebben dat er een gotje komt. Zoals nou had grauw fantastisch. Ja, het is daar wel Huzum, maar daar boppen zit nog weer Akrum. Ja, en nou Snits, grauw, ze gaan fantastisch. Maar hoe lang bleef dit? En dat is het belangrijkste van nou. Het lijkt erop dat Snits daar romp voor langs gaat. Inderdaad, omdat die oren erin minder wind varen. En dat zou ik goed nice wezen voor grauw. Maar ze binden nog net. En het lijkt toch dat die wind daar wat krimpt. Hè? Dus dat als je op het bakboord aankomt, dat is in feite een beetje uw zielenmast. Ons helste tonnen net. En het is Snits die gewoon de mooiste lijn naar de bopperste tonnen lijkt dat te zien. Ja, die is er al haast. En er is geen bakboordskip in de buurt. Zie maar eens even op dit mooie plaatsje van onze droombeelden. Het lijkt erop, dat het veld al een heel stuk ook nog wel uit. Ja, de skippen die als eerste door stuurboord gingen, die een mooie start gingen, dat zijn we van Ljout bijvoorbeeld. Die had toch jeder die dat gebied maar minder wind inzielt. Die had er wat langer last van gehad dan Snits, dan Grauw, zelfs dan Akrum wat nou aankomt, maar de tonnen wat hoe zielt had. En dat had toch een heel soort meters kosten. Dan noteren we. De eerste tonnenronding Boppe-in is voor Snits. En dan is daar ik alweer Grauw. Hè? En had hij nog last van bakboordskippen? Het liep het er net op. Het liep het erop dat ik Grauw gewoon... Hij houdt de wind daar, wils die bakboordskippen. Maar ja, die vallen een beetje del. Een beetje in de leiden, was het voor zei. Dus dan is het Grauw die weer hele goede zaken doet voor het klassement. En Jappie Visser op de eerste plak is er al om de spreader heet het dan, die de boten wat op elkaar houdt. En die had, die juist er pech. De opstekker waar de verwijfingen. Hij kreeg 14 punten onder broek. Hij gaat in hege beroep. Ja, dat zou nog wel heel belangrijk zijn. Als hij het hege beroep wint, dan doet er weer verschrikkelijk leuk maar in het kampioenschap. Ja, want als hij het hege beroep wint, dan krijgt hij zeer waarschijnlijk gemiddelde punten. Krijgt dat het geval is bij Ljout. En dan zit het in ieder geval voor het klassement een stuk beter voor hem uit. We zien even naar wat erachter. Het vind ik mooi betonnen. En die komt er tegelijk met Drachten omheen. De Drachten er nog binnen. Die noteren we als een stred. Het zou net zo volle, maar Drachten, Jereveen, tegelijk om betonnen. Daarachter een gatje. Akrum is er toch ik mooi uitkomen. Die had wat meters extra maatje matten. Om 7 om die tonnen te komen. Akrum en Huzum. 5 Akrum. 6 Huzum. En dan komen er een heel soort skippen. Ljouwert. Iedereen kent die de tonnen. Die moet maar een opstekker. En daar is Lemmer en daar is de Zuidwesthoek. Wat zijn je achter alles del? Die komt er min uit. Maar is daar een gatje. Hij vindt wel een gatje. Correct achter je en wat. Het lijkt erop dat ik en Ljouwert goed om de tonnen heen is.
Ja, dit is een dure prijs. Want Ljout maakt inderdaad mooi opstekken. Die ziet hoe langzaam dat het gaat. Die neemt de Zuidwesthoek mooi, die neemt Lemmer mooi. Dus alle jocht, hè, dus het is helemaal reglementair goed wat Ljoutje doet. Maar je wordt er alle treien langzaam van. En de skippen daarvoor die krijgen een gotje. Dus die gaan voor de wind samen hier wat meer rondte dan dat ze oors gaan zoeken. Ja, en voor de Zuidwesthoek is dit hartstikke pijnlijk natuurlijk. Want die lezen daar nog steeds zonder wind. En daar krijgen ze de Lemmer er doorheen en Jan Water doorheen. Dus hier onder de wal is al net zo volle wind. En als je dan echt nog letterlijk de wind uit de zuil een hele liter terug een oor, dan wordt het een hele pijnlijke ervaring hier bij die eerste bovenste tonnen. De Jouwer. Ik hier mijn vergissing dat hij goed zielen zo hoort, maar ja, die sluit haast als laatste hond. Ja, maar nog een schof te gaan. Ja, zeker. Langwaar, de hele mannen bieden nog voor hem. 12e plakje is een beetje Langwaar. Bart Sainz zit erbij. De hele mannen zit erbij. En dan hebben we het oude achterhoede. En op het 4e plakje. We hebben Umse krijgt al Rinus de Jong. De miste start van Aron Wieke. Ja, en in dit voordewiense rak hebben we mooi zijn. En als je een beetje rond dan kun je echt je eigen koers zielen. Dus we zien Snits die gewoon dwang heen wat hij wil. Grauw hetzelfde. Maar Drachten en het Jereveen die hebben alweer wat meer les van die skip naar achter. En die kan net zomaar oeral heen. Want als je jezelf rjocht voor een oorskoetsje positioneren, ja, dan heb je geen wind in de zuil en dan wil je inhellen. Dus je hebt een beetje rondte nodig. Je hebt een beetje afstand nodig tot de skip achter je. Zodat je je eigen keusmaatje kent. En voor de voorste twee is dat nou hartstikke makkelijk. Dus je Grauw eigenlijk al heel duidelijk een orenroute kiezen dan Snits. Sorteren ze hier mooi voor op de gatekeuze alvast. Dat zou heel goed kunnen. Misschien gaan ze wat, want als voor de wind komt de wind van achter. Dus de adviseurs en de tacticus die zitten achterom te zien. Waar komt de meeste wind? Die wind die komt langzaam naar je toe. Misschien zien ze daar wat meer wind. Dat ze zeggen, wij gaan nu aan de rechterkant. Aan de linkerkant van de baan, maar rechts had je voor de wind positioneren van het snitserscoetje. Dat nemen ze ik wel de Vaderwiens A-cruisen. Het is een soort cruisen was door. Dan maken ze meer meters, ja. maar dan haast een volle hegere boordsnelheid. Ja, we hebben net een hele natuurkundelesje hier te doen, maar als je plat voor de wind zielen... Ja, we wel doen, maar meestal minder nieuwsgierig van. Hey, als je echt plat voor de wind zielen, dan ben je over het algemeen wat langzamer dan als je een liets beetje oud-cruisen. En hoe sneller dat de skippen gaan, hoe groter dat effect vaak is. En dat had er alles mooi te maken dat die wind... Het lijkt alsof de wind in het zuil drukt, dus de chinoon drukt. Maar dat is net helemaal het geval. De wind maakt toch het zuil heen stromen. En als je recht voor de wind gaat, dan weet de wind eigenlijk net van welke kant. Mag nog van links of van rechts erin stromen. Dus je maakt je altijd een lietshoekje, zodat je zeker weet dat je stroming langs het zuil gaat. En dan ga je dus harder dan dat je plat voor de wind zielen. Snits dus wat meer aan de bakboordkant voor de wind. En deze scootjes, ja, die hebben al... Een gatje, Roelof, hè? Ja, en wat Grauw wel goed in had, vind ik, is die had het initiatief genomen om net in dat rijtje lezen te blijven. Maar die had eerst wat rondte opzocht. Die kan over omgrijpen en die had eigenlijk het hele Vaderwiense rak in ieder geval vrije wien. In tegenstelling tot het rijtje wat we hier zien, Drachten, Huizum, Jereveen en Akrem. Dat houdt elkaar wat bezig. En het is goed om te begrijpen dat als je nergens kon lezen, ben je eigenlijk zo snel als de langzaamste. Want als je krijgt wat hudden aan de oren, dan scoor je wat naar voren. Dat viel hartstikke mooi. Maar je komt voort in de smarge wind van de oren. Dus je wil er weer inhellen. Dus vrijheid, geen boten om je heen, geen boten achter je, is een heel soort waard. En dat is nou goed in het Grauw, goed in het Snits. Ljout zou ik zomaar een mooi plakje hier hakken. Dat ze daar in het laatste nog een beetje terug iets scoren. Die moet een beetje meer geluk hebben, maar die hebben wel een mooie vrije lijn daar. En hetzelfde geldt voor Jenne Wout aan de binnenkant van de baan. Dus dat is aan de linkerkant. Als we dit shot hebben, dan zien we hier voorin dat de eerste twee maar duidelijk wezen. Maar die scootjes aan de linkerkant die hebben wel een mooie vrije lijn, denk ik. Wat we hier ook zien, en daar hielden we het even over, is de donker en de lichte plakken op het wind. En dan zien we in de lijn van Snits, als we recht achter het scootje van Snits zien we best wel een soort donkere plakken op het wetter. Wat betekent dat zij, wat mij betreft, op het goede plak lezen, een mooi soort wind van achter. Die wind die is achter hun zus, die komt er nog gewoon, die krijgen ze er nog bij. Dus de positionering is tot nu toe helemaal goed.
En volgens mij wie onze analist op het boppendek Jeroen de Vos die snitstipt Juwet. Dus nou ja, dan hebben we Juwet meer kennis boppendek dan hier onder dek. Wij zitten hier onder in de Neptunus. En die had het ontmoet ook goed, want de wedstrijd is nog lang hier op wat zijn. Maar Snits is er al een heel lang uit. Wie valt hier wat oors, want ze gaan zelfs de loer uit. Of kiezen ze nou dan toch voor de orentonnen? En dat is net de ton die in feite het gunstigst op een wien leidt. Maar ja, dan is het wel aan de boppenkant van het veld. En dan heeft wel iedereen onder controle rollen. Wat is die tactiek? Ja, en wat wij net goed schenken is welke van de 2 ton leidt dichterbij. Welke leidt dichter bij de bopperste tonnen. Want het zou samen zijn wijzen dat deze gewoon een kwarte afstand is. En ja, als je kwarte afstand zielen kennen, mag je dat altijd doen. Wat betreft de wien, nu hebben ze allebei in beeld. Wat betreft de wien zijn we de linkerkant van de baan is sterk. Maar weer zijn ze krek in het voordewiense rak achter Snits wij een heel soort extra wien aankomen. Daar zielen ze nou weer naar ta. Dus ik ken deze keus die Snits hier maakt prima begrijpen, want er komt wel wat wien aan. De kanttekening daarbij is dat we bij de eerste bopperste tonnensjoen hadden dat er een heel groot gebied maar geen wien weer. Daar moet ze vol omheen zielen. Dus maar ze zullen dan nog en een bakboord en weer een stuurboordslag doen maken. Dus ze moet net deze in één keer oud naar de wal ta. Want als ze deze helemaal oud en dan onder de wal komen, dan is het risico op een gebied maar geen wien, is wat mij betreft vies te groot. Dus ik zou zeggen, maatje aan een klapje, dan midden door de mar. Zet hem maar terug, haast controle over het veld. Zouden ze het al, dan laat je mooi bop in het veld. Dan kan het chin zitten, maar komt er nooit meer dan 1 of 2 skippen langs. En dan heb je in principe de wedstrijd voorlopig onder controle. Het ben Draagsters ik die diezelfde slag kiezen. En het is grauw dat de orenkant van de baan kiest. Nou, en dan dat is het leuke van een op-en-delbaan. Heel nieuwsgierig om te zien hoe dat uitpakt. Wat vies van de breedte van de gate. Hij is wel behoorlijk breed, hè? Hij is behoorlijk breed. En de consequentie daarvan is dat je relatief betiert kiezen moet welke je neemt. En je kan net even op het allerlaatste moment zeggen, oh toch die oren, want dan zie je gewoon 4 om. Aan de andere kant, maar alles wat er recent gebeurd is, snap ik wel dat ze hem liever iets te breed lezen dan iets te snel. Dus ik maak je me net al te druk om. Dan moet er heel goed inlezen. Op een wien wil die Ian, want de kans dat hij breed is ik de kans groter dat die Ian volle meer bevoordeeld is dan de oren. Ja, aan de andere kant is dat ik weer een kans voor de goede skippers en de goede sealers om dat op die te zien en daar gebruik van te maken. Dus Jeroen zei, krijg ik al, de bin kansen, je gaat opties. Ja, dat maakt het deze baan zo mooi. Dan zeggen we Snits daar al rugsboppen in beeld. Die al een heel eind voorleidt. Dit is en helemaal links in beeld zien we nou het grauwste scootje voor het kroepen. Ja, dan liep het er toch. En dan nou kisten we mooi die wienbaan zien. Ja, juist het fantastisch. Hè. Dus juist dat Bob en Snits helemaal onder. Nou hebben we even een grauwste scootje in beeld. Ik goed op de wien, maar je ziet het fantastisch. Hè. Dus de Snits leidt nou nog in de wien. Maar daar Bobbetje in de kant aan, dat is waar de eerste tunnel uit. Daar zien we dat lichtblauwe. En daar zit net zo volle wien. Dus daar was gewoon net komen. Daar kwamen die scootjes krek, Ljout, Zuidwesthoeken, wat luider er al hier. En die binnen daar behoorlijk de vernieling in gang. Waar Snits nou luidt, kist het mooi omheen zielen. Dan lijkt het alsof ze een fantastische lijn hebben om daar geen les van te krijgen. Wils ik de jouwer en wat zijn nou als laatste door de gate gaan? En wat zijn die? Onderhelpt hem wel heel erg, hè? Wel een heel soort romte. Die maakt het wel een heel soort extra meters. Die line is correct op een 12e, maar die sluit nou helemaal achterom. Ja, en ik krijg om daar een beetje op te beuren. Het is nog een lange wedstrijd, maar het wordt wel heel lastig voor de jouwer om hier nog een overwinning uit te slepen. Het is, dit is altijd voor u even een moeilijk momentje, moeilijk om te zien, want iedereen had eigenlijk zijn positie ingenomen om het zo te zeggen. De meesten gaan een keuze maken voor de linkergate of de rechtergate. We kunnen ze wel even opnemen, de groepjes die ontstaan. Snits pakt als eerste en die is ik alweer door de wien, die gaat mooi door het midden. Maar ik diezelfde slag maken Drachten, Akrum, zet hem nog volle verder terug, Huzem.
Het Jervin, de hele mannen staren met de jouweren. Die maken allereerst eerst die stuurbootslag naar de Indiek, steeds maar naar de wal. Grauwgong naar de Orentonnen, steeds maar eerst richting Heeg. Daar schuiven ze helemaal links. Daar zit ik bij. Ljouwert, Jenna Woord, de Lember, Langwar en Woord zijn. Dan is het denk ik toch Snits die gewoon een hele mooie tactische slag. Ik heb gewoon door de midden, dan kerst ik al die wienskift het mooi draaien. Ja, Snits sluit op een heel mooi plak. Want als de wien naar rechts draait, dan had ze het gevaar van Drachten en Akkeren wat krijgt wat heen geluid. Maar net Safir dat ze er voorbij komen. En als de wien naar links draait, had ze het gevaar van Grauw en de Ljout. Maar net voordat ze er voorbij komen, dus eigenlijk in alle scenario's, luidt Snits nog voorop. Of op zijn minst bij de eerste treien. En als je zo... Ja, de orde wet is, positioneer jezelf tussen het veld en de tonnen. Dan kan er net al te volle gebeuren. Het is natuurlijk iets genuanceerder dan dat. Maar dat is wel in de basis wat je ervan willen. En wat Snitcher hartstikke goed doet. Wat we nou even uitwachten matten is wie krijgt straks de slag naar de boei, de wien het best. Dus nu had iedereen luidt eigenlijk op bakboord. Grauw is aan de eerste die op stuurboord voorom komen maat. Hoe is de slag van Grauw ten opzichte van een schip als Drachten die eerst die slag naar de Indiek maken gaat? Dat wordt zo meteen belangrijk. Want dan weten we welke van de twee groepjes uiteindelijk de goede keuze maken gaat. Hier achterop bij de Snekerpan, daar wordt het sjoen. Achterom en ze heb ik heel mooi daarachter Grauw in beeld. Zij weten dat ze de wedstrijd al redelijk onder controle hebben. Ljouwert. Mooi. De man die juist er een verwoenen onboord hier. En die is Juwet net mooi. Uw analist Anke Zwaga, de zus van Willem, zit daar aan boord. Gaat ze zijn. We zullen straks even zien naar we haar spotten kennen en wat haar taak Juwet is. Snits draait mooi. Ja, dit vind ik een interessant moment. Want Snits gaat eigenlijk wat eerder dan de lijn van Grauw. En dat kan. Want misschien krijgen ze de wien op de kop. Maar je zou niks zeggen kunnen. Hey, luister eerst en tweede. Lees hem recht in de lijn van Grauw. Of misschien wel een beetje boppen Grauw. Zodat het orenskip wat lastiger maakt. En wat meer voordeel hast. Misschien kiezen de ton al oren van je. Maar mijn eerste reactie zou wezen. Lees hem iets dichterbij. Want dan blijft het wat langer in dat gebied van meer wien. Had de oren wat meer last van die. En dan best iets zekerder van die voorsprong. We zullen dat Grauw de wien nou volle beter had dan Snits. Grauw krijgt hem even heel mooi. Er zit toch echt verschil in, hè? De vlagen die hier maar gaan. Ja, we hadden de eerste cruiseactie en het leek het nou hetzelfde te gebeuren. Er zit gewoon iets minder wien bij die boppers te tonnen. En daar moeten we alle in uit aan. Maar je wilde uit aan, maar je volle mogelijk wien. En ja, de Grauw had gewoon nou wat langer meer wien dan Snits. En dit hier net hoeden. Dus wat mij betreft is dit het eerste lietse foutje in de wedstrijd van Snits. Wij zijn een beetje rond de jou onder chinstander. Maar goed, als er een chinstander is die je net een beetje rond de jou maakt, dan is het wel het Grauwste scootje. Nog heel tijd de mindere wien. Want zie maar eens hoe heeg Grauw komt. Volle heger, die kent de ton in één keer. Die komt natuurlijk, je was straks in die leiden. Maar volle letter. Volle letter en hij houdt hem in, dan kerst hem. Dus ik zei net dat ze er in één keer langs gaan. En dat ze nou in één keer op het eerste plakje lezen. Daarvoor is het verschil te groot. Maar het ben correct die twee lengtes die je net voort jou willen. Want die komt aanst in het voordewiense rek. Zit die met twee lengtes dichterbij. En dat is correct zonde. Dit vind ik een onnodige lietsfoutje. Je kan net spreken van een grote fout. Maar dit wie een kans om gewoon in stand even een vroegtijdige knock-out te gaan. En nou had Grauw hetzelfde. Dus nu vallen ze er wel weer achter. Maar ja, hoe lang hebben we het er over gehad? 30 seconden, 30, 40 seconden, 50 seconden. Gaan ze toch krijgen even wat langer, krijgen even wat meer wien gewoon. Zullen het even in de gaten horen. Ze zitten er ze willen wel een roeier wie een 150 meter niet krijgt. Straks even bij de tonnetje hoeveel meter ze dan er al zitten. Snits weer als eerste bij de bovenste tonnen. Nog heel tijd
mooi een behoorlijke voorsprong. Daarachter Grauw. Die maakt nog een handje. En die had nou ook die minder wien, hè? Ja, nou is duidelijk te zien. Hè. Net meer zo mooi scheef, net meer zo volle wien. En we zien er op de achtergrond drijf jou 4 scootjes die er toch voor kiezen om die route te gaan. Het kan ik werken, alleen het risico is te groot. Het risico is te groot om hier langs die wal op bakboord bij die eerste tonnen te komen. En ze hadden zelfs een broekreefje hierin. Liekt het? Ja. Bij de Grauwsters. En dat is toch wel bijzonder. Zo volle winst zit het toch ik net zo'n season. Nee. Het is natuurlijk een heel iets stukje tuurgers voortnemsters meer om het ongripingspunt achter bleef hetzelfde. Alleen het is een heel iets stukje onderliek was het even wat strakker makkest. Dus toen zei ze van ja, die kennen wel uit met deze wien. Zoals nieuwsgierig om te jaren wat daar hun keuze in geweest had. Akrum. Roen, Juster. Ik een protest op. Ik 14 punten. Ja, die had in dit kampioenschap al heel wat punten bij me scharrelen. Ja, zie je een mooie wedstrijd tot nota. Hetzelfde hield eigenlijk voor Drachten die er vlak achter zit. En het wie natuurlijk niet Juster, maar het wie jij Juster. De wedstrijd op Starum. Ja, we hadden er al 2 dagen over praat. Dat Ja, je houdt een beetje zeker. het gevaar dat het als Juster klinkt natuurlijk. En dan is Akrum. Die is een plakje op schoot. Die is volle strijden met tonnen. En daarachter Drachten. En daar vlak achter het Veen, Jerveen. Sietse Brouwer. Ja, Jerveen is een van de scootjes die op mijn lijstje stieren. En ik vond dat ze vorige week heel vaak op een positie line dat ze een hele goede wedstrijd deel zetten konden. Vaak een goede start, vaak de goede bij. Maar op een of andere manier komen ze elke keer in de ellende terecht. Als er een clubje scootjes is, dan laat Jerveen ertussen. En dat weer nou in het eerste voor de Wiense ik wist dat ze lezen op derde plak. En dan vlak voor die eerste onderste tonnen komen ze toch krijgen even in de vuile wien. Komen ze toch weer 1-2 langs. En dan lees je op 5e plakje in plaats van op derde, tweede plakje. Waar je eigenlijk jaren te lezen. Maar Do hast toch vliegt die weekend naar de Olympische Spelen, John? Of hast het ik volgen? Ja, de livestream is overal te ontvangen. Hè. Dus ik zie het lekker... lekker op het stroom, maar de YouTube Omroep Friesland livestream in hoor. Ik moet wel eerlijk zeggen dat ik net alle wedstrijden live zien had. Maar ik ga wel alles even omzien. Ik zie dan altijd even de starts weer om. Want dat is een soort. En dan de belangrijke momenten. Waar gebeurt het? Wat is er gebeurd? En dan kun je toch wel snel een soort uithalen. Ja, en de wedstrijd werd echt sealed wordt. Dus het romme wetter. Die wil ik sowieso even zien. Want dan zie je hoe snel de skippen binnen. Dan zie je wat voor keuzes er maken worden. Hoe snel iets prutsen? De jouwer. Die ik hier bij de favorieten hier. Niets krijgt. Als allerlaatste haast om het tonnen, daar mooi wat zijn. En die zielt je nou op een keurig zonder plak. Dus die had een kruisrakje maken. Die in het boekje ken. De pak je samen. 1, 2, 3, 4, 5, 6 plakjes. Fantastisch, Rinus de Jong. Ljouwerts hebben om een 6e plak noteerd. Jouwer dus Sande. Daarachter Jenne Wout. Ja, dan is er ik ergens een slachtoffer. En dat is de Lemmer. Nog zo goed, maar die Hudewien. Ja, die is, het is alweer wat trommiger hinneschoten. Die wiese krijgt ik njogende, maar die is net niet voor hem kwam. De Zuidwesthoeken is 2 plakjes oorzakken. Jenne Wout is dus ook een eindje omheen geklommen. En dan is Huzum. Ja, die is een heel eind oorzakken. Die Lloyd Nies krijgt nog 6e. Maar
die had een verkeerde slag maken. En Warts Ein loopt een beetje op zijnzelfde plak. Dat is een 12e plakje. Langwar, ja, daar wil ik nog net helemaal mooi. Die Linies krijgt ik heger. Die zakken ik wat aan. En de hele mannen op een allerlaatste plak. Vlieden weekend, zo'n mooie wedstrijd, zag goed erbij, maar dat zak het heel tijd meer en meer voort. Het is nou ik in het Vaardewiense rak. Weer een aantal scootjes tegen bij elkaar. Ja, we zitten op het achterdek achterom zien. Waar zien we de meeste wien? Zien ze zelfs wiezen. We hebben wel lezen, waar is de wien die straks bij u is? Want dat is wat ze proberen te verzinnen. Dat ze achterom zeggen, waar komt die wien? En die komt oer het wetter. Dus van dit komt van achter, wanneer komt die bij u? Waar moeten we lezen om de meeste wien te hebben? Oer 20 seconden, oer 30 seconden. Dat is was nou de skipper en de adviseur. Ze zien zelfs allebei de achterom te zien. En dat is de vraag die ze beantwoorden moeten. Dat Snits echt een orenroute kiest dan Krek. Ze lezen ook volle meer naar de kant weg Grauwe, de eerste Vaardewiense rakje langs ging. We kunnen hem natuurlijk nou net vragen waarom. Maar het toont mij wel aan dat ze net in een net heel vast zit of zo. Ze zeggen gewoon, hoe is het nou, waar willen we nou wezen? En daar liet je ze op te beslissen. En dat is wel een mooi teken, want als je hier voor alles, dan hou je de kop er goed bij. Ja, daar zien we de jouwer. Die hebben moeite met de fok. Ja, daar wordt even net opletten. Ik word te heeg gestuurd waarschijnlijk. En dan moeten die meesten echt op die bomen drukken blijven. Ja, en de wind draait misschien wel een heel iets beetje naar rechts. Want ik zie bij de voorste twee echt al de loeten eruit. Ja. Dus misschien dat we hier een lietse winddraaiing gaan naar rechts. Dat betekent dat ze aan hoe het bakbord wat heger zielen dan het vorige rakje. En hoe stuurbord wat leger. Ken ik wijzen dat ze al haast bij de tonnen binnen en wat heger dan het aanmaten. Maar het zou kunnen dat dit een lietse winddraaiing naar rechtswest is. En het lijkt erop, dus haast wel wist, dat Snits weer voor dezelfde tonnen, de bovenste tonnen van de gate bij de Indy kiest. En dat Grauw dat nou ik dat. Ja, en de truc voor Snits wordt, wat ik krijg zei, harde eigen iepen. Want in principe het waar ik wil te zeggen dat de route die zij zielt ha, even los van het allerlaatste stukje, in de route die zij het vorige cruiserak zielt ha, is op papier theoretisch de beste route. Dus eigenlijk hoe zij niks hoort te wandelen, een roentje naar roentje, elke keer weer dat dwan. Hoe het dwan, op goede plak. Alleen er is altijd dat ene moment. Er is dat ene moment in de wedstrijd dat er een uitzondering is, dat de krek even een vlaagje komt, en daar gaat het om. Als ze die goed hebben, ja, dan winnen ze hier maar een gigantische voorsprong. De 7 optie is, zelfde route als krek, maar hou je eigen iepen voor dat moment dat het krek even oors wordt. En ja, dat geldt ik voor Grauw net zelfs, want die zielt voor het kampioenschap. Ik bedoel, zijn meeste plakje is een vierde plakje. Wat zijn wedstrijd is. Ja, die zal het helemaal best vinden. Die had nou een godsline nou wat erachter zit. En die hoedt Snits net zo nederig voorbij. En wat Grauw heel goed doet, is dat ze geen fouten maken. Ze doen, het is net dat zij iets briljants doen of dat ze iets verschrikkelijk volle beter doen dan oren. Maar ze doen alles heel netjes, heel degelijk en maken gewoon geen grote fouten. En dan hast helemaal gelijk. Ze hoeven net iets te forceren om je Snits voorbij te gaan. Ze moet gewoon een aansluiting houden. Wij zeggen wel eens bij het zielen, als degene voor je, als die alles goed doet. Dus ik lees op het tweede plakje en degene die voor mij loopt, die doet alles goed. Komt ze gewoon net voorbij. Dat is geen schande. Zo werkt het gewoon. Die is als eerste in de win, die had als eerste keuze. Dus dan kom je net voorbij. En als je dat in de holle hebt, dan is het toch volle meer in de stand van oké, ik moet zelf een goede beslissingen maken. Ik moet het zelf netjes dwan blijven. En dat doet Grauw supergoed. En als dan een foutje makkers, ja, dan is het er wel. En dat is het goede van een kampioenskandidaat. En ja, tot nota is Grauw de eerste die dat doet. En dat maakt het de stand dat hij is. Ja, en dan hebben we hier een op- en delbaan. En verwachten we spektakel. Maar ontnota, ja, is binnen de kaarten al vooral in de kop, al een beetje schudden, hè? Ja,
Ja, en nou in dit geval helemaal, omdat ze nog alle dezelfde onderste tonnen pakken. Ja, en wat met de commissie nou dan? Ken die nou nog wat? Wat ik bedoel, een beetje mooi die gate ontslepen. Nou ja, het krijgt natuurlijk de wedstrijd season van ze mogen net onder de ton zitten als er een scootje in het rak zit. Dat zou oneerlijk wezen, want dan verslepen ze niet een keer de baan terwijl ik al ergens met Hassiel. Maar dat hoeft nou net het geval te wezen. Dus zodra het als de laatste rond deze gate is, zoals die hele gate misschien wel een beetje naar links brengen kunnen. Of zoals deze tonnen, die duidelijk voordeel had, want iedereen gaat naar dezelfde tonnen. Je ziet het heel goed, ze gaan alleen naar dezelfde. Dus deze loopt volle beter dan die oren. Wat de laatste eraan nog in is, sleep hem maar een beetje naar beneden. Lees hem maar een beetje slechter deel. Zodat we het volgende rondje weer een echte gate erin lezen hebben. Want we zien nou al die scootjes een hele lange slagmaatje hoe stuurboord. De volle tichter naar de Indicta, naar de Walta. Ja. Dan niet krijgt. Er is geen ene die er onderuit zit. En dan maakt de commissie dat ik haast wel in dit rak dwaal. Want straks, in je rondje verder, dan zal er Snitsel haast in het onderwiense rak zitten. Of in het vaderwiense rak, dat de laatste direct nog in zit. Ja, en dan maakt ze mooi de blauwe boei, mooi het vervangende boei aan de haal. En daar hebben ze net zo heel veel zin in dat we het interview jaren zagen. Maar het verbaast me wel. Hè. Ik hier toch dat nummer 3, 4 of 4, dus Akrem, Drachten of Jereveen, die hebben wel een beetje een gotje naar achteren. Ik hier het net raar vond dat die wat jaren door de wingong weer. In plaats van de sa achteroon te zielen. Ik mooi de route van Snits van het eerste rakje achterhollen. Nou zie je het. Ja, ik zie dat wel iets jaren wel. Want in principe als het door de wing is, als Tred of 4 vijfde, dan luist weer in dezelfde lijn, luist weer in de vuile wing. En dan zoals ik zei, dat ken ik even niet in een onvalsje dwan om even jel waar dit rak wat jij er door de wind te gaan. We zeggen dat Snits heel vier troszetten is. Grauw wat jij er gong of is dat? Dus Akrem. En dan hier we zijn altijd heel blij met onze jongens die vragen hoe het scootjes zullen stellen en hoe de slagen. Maar natuurlijk ik over onze Friesk-taligers, waar wij al zeiden van de spreader, ja, wat dit is geen mooi Fries wordt. En hier van de jongens, Douwe, die komt met de suggestie van voortbringer. Nou, dat is een... de voortbringer, ja. De voortbringer. Dat, de sprieder, ja, dat is ik net zo mooi. Maar de voortbringer, dat is dan de tonnen van dan in dat Lietse kwarte kruisrakje. Wat we dan champagne-zeling, bierzielen nemen? Of maar ja, Jeroen de Vos is een Hollander, hè? Die praat eigenlijk wat meer. Die gooit direct wat Engelse teksten terug. Dus, maar het nieuwsgierig om te zien. En helemaal die hele slag aanmaken naar de Indicta. Prachtig daar op de achtergrond. Dat is Snits. En Grauw is zelfs nog verder troszetten. Ja, en ik wil dat wel even verklaren. Want wij hebben hier natuurlijk... Ik zeg van mezelf praten. 2 rondjes zijn van pas nou op voor die rechterkant. Want er komt als eerste in een leiden. Altijd zei is dat de wien wat naar rechts draait is. Wat we toch zien in het voordewiense rak. De wien komt iets verder van rechts. Dan verhoort die situatie bij de boppenboei echt verschrikkelijk. Want dan draait dat gebiedje met geen wien. Leidt dan ik op een oorplak. En dan kan het samen zo wezen dat je van de rechterkant mooi meer wien bij die bopperste tonnen komen. In plaats van de linkerkant. Is het toch wel eens vregen om adviseur op een scootje te worden? Ja, ik ben daar wel eens naar vregen. Ik had het ook wel eens nooit gedacht, want ik vind het leuk om erover te praten. Ik vind Siel leuk, ik vind het een leuk spultje. Maar het is tot nu toe dat er nooit echt van kwam. Want eigenlijk ben ik het helemaal eens met Jeroen, die zei het al voor de wedstrijd. Je doet dat net voor die 2 weken. Dat is leuk. Maar je doet dat voor een seizoen. En je moet of misschien eigenlijk wel voor meerdere seizoenen. Want je moet een ploeg bij elkaar houden. Je moet op elkaar inspelen. Een van de redenen waarom dat Grauw zo succesvol is omdat ze gewoon die ploeg zo lang bij elkaar houden. En het leuk gaan. En dat commitment dat zit er voor mij helaas nog net in. Maar alle andere activiteiten die ik heb. En welk scootje weer dat? Ja, nee, die liet ik even niet midden als het net erg vindt. Nou, dat wil ik nou graag hebben. Maar ja, dat is zo'n dij. Nou ja, misschien komt het er nog eens van. Misschien komt het er nog eens van. Ik vind het leuk om erover te praten. Het is
is hier krijgt wat makkelijker, hè? Ja, Want ja. als ik het verkeerd had, dan zei ik sorry, ik hier toch liever op het oorlogscoetje zitten. En dan, dus wat dat betreft klopt het dat de beste stuurlui onwal staan. Maar nee, het is leuk. Het is leuk om Moesiel nooit te denken. Ik vind dat speeltje leuk, dat merk ik wel in mijn commentaar. Dat ik graag in de gaten hou wat gebeurt er. Kan ik de beslissingen verklaren. En ik wil heel erg in de route van, als je logische keuzes maakt, dan kom je een heel eind. Dan kun je een keer pech gaan, maar als je gewoon logische, simpele keuzes maakt, dan zie je hele degelijke wedstrijden. En nou is het ook even nieuwsgierig om te zien. Want Snits is wat jij de Troddewien gong. En ja, die zielt een iets legere koers. Grauw is nog volle verder en dat doet Drachten en het Veernik. En Ken Grauw, daar helemaal boppen, die krijgt hem ik nog volle heger. Ken die dan één keer die ton onrennen? Want dan maken ze een prachtige slag voor zelfs, hè? Grauw in één keer die ton onrekken kan, dan has hier een geweldig kruisrak zielt. Sowieso lijkt het erop dat ze behoorlijk wat meters goed maken. Het is nog, het zit volgens de metingen, ja, sjurgens even. En Snits krijgt het nu volle minder in. Zijn wal begint ik te loeken, hè, als die wien wat draait. Ken Grauw de ton aan. Ja, ik al kes hem net aan. Ze komen verschrikkelijk dichtbij elkaar. Ja, en Grauw had hem zelfs, ja, de wien net draait, dan is Grauw gewoon, zielt in één keer op die bopperste ton aan. En Jappie Visser maakt nog 2 keer door de wien. Nou, hoe stuurboord. Komt heel dichtbij. Hoe dichtbij? Kan Grauw er al verdel of kan Snits er nog verdel? Dus Grauwse scootje bakboord, dus die had voorrang. En die had een hele mooie slag maken. Het liep erop dat Grauw de koppositie neemt van Snits. Het komt in elk geval heel dicht bij elkaar. Ja, en de show hetzelfde, hè. Grauw doet niks bijzonders. Snits zet een iets beetje erdoor en ze binnen. En dit is de reden waarom dat ze zo goed zijn in het klassement. En waarom dat ze zo volle druk op de chinstanders zetten. En het is al mooi een behoorlijke voorsprong. Nou, tenminste, Snits hoeft net in zo te vallen. Nee, ze maakt nog een keer door de wien. En Grauw kan gewoon recht op de bopperste ton houden. Het is Grauw die de koppositie neemt. Snits nou door de wien. Ja, en dit is waarschijnlijk ik goed nice voor de oorlogscoetsers die wal opzocht hebben. Waar Grauw ik naar Tagong. Mooi Drachten die daar meters goed maken. Mooi Jervin die daar wat meters goed maken. Zoer slecht nice betekent voor Akrem, de Lemmer en Starum. Die echt weer de route voor de markt kiezen. En het is toch fenomenaal, hè? De oranje wimpel van Daaien. Onder de opstekker. Grauwste scootjes. De hele tijd nog mooi dat broekreefje erin. En zielt een griezelig groot gat in één keer. Ja, dan had ik het net zien. Had ze nog een aanpassing die aan die onderste gate? Of had ze die op hetzelfde plak lezen litten? Liek het erop dat hij op hetzelfde plak looit. Dat soertje dat hij nog steeds heel soort voorkeur had voor de linkertonnen. Waar het hele veldje krijgt om heen ging. Ik krijg er dat ze hem aanpast hebben. Oké, Dus heel goed. het liep het ook op het kaartje dat hij leeg looit. De Wieners draait. En ja, daar ben ik een beetje bang voor. Zo'n commissie van dat zei ze wel. Want als je een wieskifting hast mooi op een delbaan, dan mag je 4 ton draaien in één keer. Ja, en wat zijn de regels met de blauwe tonnen, met het vervangende? Dat wist ook beter dan ik. Ja, die meester ergens ingooien. En dan maak ik al die laatste scootjes in die gewoon nog om de safe-lagen erin. En dan maakt ze in het volgende rak met die orenscootjes eromheen. Dus die kennen ze broeken inderdaad. Alle scootjes in hetzelfde rak zitten. En hadden ze die alleen nog bij de bopperste tonnen? Of kist ik beneden bij de gate? Ik wil 2 blauwe tontjes in gooien zoals dit is de nieuwe gate. Die oren 2 hellen we eruit. Ja, volgens mij hadden ze altijd maar in je blauwe tonnen. Dus dan zou het alleen nog maar de gate en spiegel kennen in een keer. Hè? Dat scheelt natuurlijk ook al een heel soort. Als het in je tonnen erin lezen list en dan helemaal aan de stuurboordkant erin. Ja. Ondertussen noteren we Snits op het 2e plak. Het is Drachten die goed staan houdt. En
is die Akrum voorbij. Het Jereveen is Akrum voorbij. En Drachten is Akrum voorbij. Dus het is... Ja, en Akrum die hier hetzelfde slagje wat meer midden op de mar. Dus eigenlijk waar Grauw goed maken had ten opzichte van Snits. Daar had het Jereveen en Drachten goed maken op Akrum. En dan zien we nou ik in de achterruin. Dat klinkt heel raar, maar in de achterruin zien we Zuidwesthoek, Langwaard en Lemmer. Die daar ik uit diezelfde kant komen matten. Wat nog moeilijker nog wordt. Ljouwerts op een 6e plak. Akrum niet correct 2 plakjes pakt in de 2e route. Nou in de 3e route had hij die weer inleveren matten. Jennewoord is de Jouwer voorbij. Die klimt langzaam wat omheen. Dicht bij elkaar, maar het is vlak wetter. Ja, ik ga in je wedstrijd wel waarom, jongen. Dat weer die op Grauw. Dat week vlak wetter. Maar daar kregen ze het wel voor elkaar om een hoop ellende te creëren in zo'n liedstikje achter elkaar aanzielen. Zuidwesthoeken. Maak het ik weer een plakje goed. En dat je het ten koste van de Lemmer. Het is goed zie dat jij juist door de grutte wegen van de Islamar zag goed die. Maar dit zijn ooromstandigheden. Ja. Huzum die treint oer de hele mannen heen. Ja, ik heb er toch wat meer van verwacht, hè, van de Lemmer. Dat gaat best snel, het schip rint wel goed. Ik zie toch dat hij erbij lezen zo, maar de vrijheid die er toch wat te vinden is hier op de mar. Ik zei, hij treint er doorheen, maar hij kiest ervoor om er tussen te kniepen. Om straks met die orentonnen een betere positie te krijgen, denk ik. Maar ja, het is een Vaderwiense rak. Dan komt die wien wel iets meer van de Indico. Hè? Dus ze zullen dan wat boppen lezen willen. Precies wat het wurg is. Ja, de gate hier, naar mijn idee, nog wel iets verder onpast werken. Het lijkt erop dat er net zo heel veel opties in zitten. Dat het eigenlijk één streep naar die onderste ton is. Voor iedereen hetzelfde. Aan de andere kant is het, ik zei, als dat de beste route is, dan mat je er gewoon achterom. Dan is het net oors. Dan moet je wachten tot een oren fout maakt. Maar dat heeft ook een leak. Dat nota zit er in dat Vaderwiense rak nog net zo heel vol. De hele mannen. Lodewijkmeter. Sluit weer aan. En dan neem ik ze alle maar eens even op van onder de boppen. Hoe ze nou in het klassement lezen. Of in de wedstrijd van Joert aan te meesten. Grauw op de eerste plak. Snits 2. 3 Drachten. 4 Jereveen. 5 Akrum. 6 Ljouwert. 7 Jennewoord. 8 de Jouwer. 9 de Zuidwesthoek, 10 de Lemmer, Alve Langwaar, 12 Huzum, 13 wat zijn en 14 de hele mannen. Sietse Brouwer van het scootje van het Veen. Wie juster, of jij juster, ik belutsen bij die chaos bij de onderste tonnen. En hij vertelde van de morgen eens even zijn verhaal.
kwamen op de benedenboei uit, zeg maar. We winnen mooi voort. Benedenboei is de eerste twaalfde bij de bovenboei. En het hele spel ging wat omheen. Maar ja, dat is natuurlijk net heel handig, want het waren echt dikke wegen. En een kwart raak, dat was echt gewoon waardeloos. 30 kom je misschien al wel op een gijpen op zo'n benedenmoei. En met die wegen is het, en die wien is het net echt handig. En al helemaal net maar zo'n kwart raak. Alles loopt tegen bij elkaar. Dus we zijn op een gegeven moment de stuurboot gijpt. Toen werden we omgijpt naar bakboot. Want we moesten die boei goed ronden. Wij komen als eerste bij de drie schipslengtezone, zeg maar. We laten correct met boot om boord, maar we laten boot om boord, maar Ljouwert, dat kon correct net terugvregen, zeg maar. En die moesten wij afwachten. En Lemmers zit er nog weer boven. Dus die alle ruggen, zeg maar. En toen Lauwe, toen wij. En wij winnen gewoon het afwachten dat ze die boeienrondes doen. En toen kwam drachten van onder omheen. Ja, en toen moesten wij wel mee, want onze hydraulische aanvaart. En dan gist mij, maar ja, dan is het hele oud. En dan klapt het bovenop elkaar. Ja, dat is gewoon een gevaarlijke klote situatie. Ja, de oud protesteert zijn huis, wij werden zien drachten, de drachten krijgt de punten. Ja, het vervelende is wel dat bij die situaties wie een traienscootjes belutsen die het Boppie mooi toch in het klassement. En er is dan iemand die daarvan profiteert. Ja, klopt. Ja, dat doet hij wel eens vaker. Hè? Maar wij met de machine denk ik nog wel. Maar het is goed naar jezelf, vind ik. Want ik denk dat we machine de jonge jongens ik nog wel een soort leren kennen. Maar soms ik wel eens de hand in eigen boezem steken wat dat betreft. In principe kun je het van tevoren naar ons zien komen, zeg maar. En dat is dat Douwe Grauw goed dienen. En die knipt hem er even tussen. Maar ik heb er wel even een paar nachten wekker van die hele situatie. En ik gewoon dat je eigenlijk misschien is het minder op ziekje met of net op ziekje. Je wordt ik op een gegeven moment wel wat zielt. Het is een beetje. Ja, maar op die een of door wezen zit Grauw nooit in zo'n situatie. Nee, klopt. Maar dat is ook een stuk ervaring en fruitie. En daarom zeg ik misschien maar wij daar nog wat. Wel eens wat, nog wat scherper op wezen, zeg maar. Ja. Je ziet er heel mooi bij voordat dit allemaal gebeurde sneun. Joert stiet er een mooi wien en we zien een gate. Nog even die verwachting voor de wedstrijd van Joert. Wat wordt het? Ik verwacht je dat we voor die maai draaien weer. Het scootje in het hartstikke hut. Daar ben ik echt van overtuigd. Ik denk dat we het goed wankje in. En dan maak je er een mooi pad van. Ik weet verder net hoe het klassement voor zit voor u, maar ik weet wat het een nou godsje is. En daar baal ik wel van. Ja. Want je zit er mooi bij. Alleen het is nog net kleven met nog 4 wedstrijden. Dus daar zijn we nu het beste in voor de wand. Dat wie Sietse Brouwer van het Jereveen. We komen straks even op met Roelof, maar we gaan ondertussen even naar de wedstrijd. De gate is onpost en we zorgen dat Grauw dezelfde slag verkiest en Snits de andere kant, hè? Ja, en dat is het mooie van de gate. We zeggen het vaker nog. Als je net achter ons ziet, dan ontstaan er verschillen en dan ontstaan er opties. En het is Snits die eigenlijk de knuppel in het spreekwoordelijke ook nog gooit. Terug de gate te kiezen. Eigenlijk daarmee de onval ierpunt op Grauw. En Grauw doet wat Grauw het hele kampioenschap al doet. Die doet niks raars. Want als nou juist de Grauw luidt, die gaat het meeste naar de wal. Maar stel dat ze daar de verkeerde kant had, dan kost dat maar in je scootje. Lees je nog steeds op 12e plak. En dat is wat we bedoelen met het verschil tussen een kampioenschapszielen en zo nou een beetje een risicootje dwaren te nemen om een winning te pakken. En wat mij betreft is Snits degene die hier een beetje dat risico neemt. Misschien had je het jongen, dat is het fantastisch. Dus ik oordeel helemaal net over die beslissing. Maar die rent meer risico dan Grauw, omdat hij eigenlijk de nummers 3, 4, 5, 6 jocht achter hun oren had. Maar je zit het er wel in. Het is een fantastisch shot overigens. En ik nou, wij sjuwen weer die wien op het wetter. Dus linksboven aan de linkerkant van Snits sjuwen dat er nog wat extra wien aan komt. Die ga je wel wat meters goed maken. Ze mat straks nog een keer door de wien. Maar dit is een mooi slagje. Ik vind het mooi hoe ze zielen. Ze nemen het initiatief, ze gaan daarvoor. Het eerste cruiseraak al. Het is mooi. En dan,
een ploem aan de commissie die goed met die baan bezig is. Hè? Die anticipeert op die skiftingen en op die wiendraaiingen. Ja, want nou in dit slagje leidt Snits weer een mooi handje vooraf. Tenminste, ze komen heel dicht weer bij elkaar. Maar Doop is de broer van, maar dat klinkt alleen als van nou met de horstlenen van hutfietsen en draven erin. Maar Doop is natuurlijk ik een zieler. Bist ik coach West van Marit. Arune editie wie is dat net? Wat wie die functie nou bij de Olympische Spelen? Ja, ik zie het nou de Arune campagne wat meer in de adviserende rol. Dus ik wie de coach in de campagne naar Tokio. Bij het Olympische Ziel werk je eigenlijk altijd in cycli van 4 jaar. Dus je kent die relatie mooi als doel, als einddoel de Olympische Spelen. En daarna zie je op je verder gaan of net. En terug de tussensituaties, mooi ben en mooi. Zowel bij Marit als bij mij liep het dus net verstandig om zo intensief. Want dan had je 3 weken per maand dat je machine 12 op paard binnen. Dat zeggen we net zitten. Dus ik zie het nou in de fantastische rol om zo nou dan iets ervan te vinden. En dat door de schutting te gooien. En dan te zeggen, een succes mooi. Zie maar wat je ermee doet. En dat wie ik meer rol Ouroene Wieken. Behalve dat het Ouroene Wieken zo goed ging, dat er helemaal niks nodig was. Maar het weer mooi om erbij te wezen en dan toch nog een rol te hebben. Ja, al is het een roltje, maar... Het is fantastisch om te zien dat... Overigens moeten we ook even naar de wedstrijd aan. Dan moet ik deze zo. Want we hebben hier inderdaad... Voor het mijn verhaal belangrijker wordt dan de wedstrijd van Joert. Weer een wisseling van de koppositie. We moeten al even zien als Snits de tonnen ken. Als die wien gunstig bleef. Als Snits de tonnen net onken, dan moet je hier weer een grote fout wat mij betreft. Toch net dichtertje dat grauwste scootje te lezen. Als zij hem dichtje en grauw omdraaien hier, dan had Grauw daar les van. Die kan dan net zijn eigen route zielen. En dan ben ze gegarandeerd als eerste bij de ton. Als ze hem dan wel of net helden. En nu zet ze weer die door een beetje op een kier. Dus als het helemaal gelijk, de door staat een beetje op een kier. We zullen het zien. Maar ze krijgen we mooi. De wal loopt meer. De wind bleef er iets meer steen. En Snits, die ik al blikken, koe heger en heger en heger. Maar het is nog een heel eind. En dat is ik lastig inschatten. Hè? Want als die wind zo skift en Safir van de ton al te besjen. Ken ik hem heli of ken ik hem net heli? Ja, dat bleef moeilijk in te schatten. En dat is voor alle scootjes moeilijk. Maar dat pleit wat mij betreft nog meer ervoor dat Snits hem volle dichter bij Grauw draaien. Ze hier nog wat verder naar Grauw takken zonder dat ze er echt onderlijn. Dus echt oerzield willen zoeken. En als je dat doet, dan maakt het bijna niks uit. Want als hij wat opdraait, dan oerzielen ze hem allebei. Prima, ben we eerst bij de opperste tonnen. En als hij wat uitdraait, moeten we allebei nog een keer oestag. Echt prima, want dat ben ik als eerste. En ze komen er maar wel, want in dit shot zien we dat ze echt wel 4 genoeg voorlezen. Dus het is, maar ik probeer er alleen nog maar aan te aan dat er... Zie jou een beetje rond. En dat hoeft net. En dus just ik dat er weer scootjes was binnen die gewoon een kopie van hun vorige slag maken gaan. En die binnen als eerste 4 trossielt. En daarachter als we dan sjuggen drachten. Want als Grauw hem al bezielen kennen en Snits ik. Ja, dan had de drachten en Jereveen een heel soort extra meters maken. Ja, dus we hadden 2 dingen bij het zielen. We hadden een aantal meters wat we uitlezen moeten. We probeerden de kortste route te zielen. En we hadden de snelste route. En die krijgen er om meer wind te hebben. Dus dat is waar de scootjes nou en de eerste uur ik op praten. Hier zie je een heel soort wind. Zelfs even een knikje in de scoot. Ja, dat jouw tempo, dat jouw een hoop meters. Maar je probeert het optimale van die 2 te vinden. Dus je was zo snel mogelijk en de kortste route. Maar soms is het zo dat je even iets verder zielen willen om maar een snellere route. Dus lees je inderdaad wat meer afstand houden, maar zo snel dat het uiteindelijk weer uitbetelt. We door te zeggen dat Snits de koppositie weer oorpakt had van Grauw. Jappie Visser jouwt even omke douwen een draai om de eren. Als zal die echt heel gelaten op dat achterskip zitten en dit alleen maar prachtig mooi vinden. Snits. Nou, definitief bevestigd terug. Uze beelden, je hebt de boppetonnen op het eerste plak. En dan
Geven we straks gauw even erachter zien, want er zit grauw. Maar daar zit ik een heel soort wekselingen in. Hè. Die komen wat leger uit. We zeggen Ljouwert, die liet het op te stomen, mooi drachten. En die komt van een zesde plakje al Ljouwert. Die liet het hele goede zaken te doen. Wiels, nou ik zeg dat grauw ik al om de bovenste tonnen gaat. Ja, en we hadden nog wel het scootje van Drachten en het scootje van Heerenveen wat op de rechter-leelijn. En de leelijn, dat is de lijn die de scootjes zielen, of dat ze de bovenste tonnen hellen kennen zonder dat je nog een keer door de wien moet. Daar lezen nou Drachten en Heerenveen en die liet je daar ik nog wel oké bij te komen. Dus dat is een mooi gevecht voor het derde plakje. Weet dat, Drachten, Heerenveen, Ljouwert, Akrum. Daar liet het een beetje een clubje te ontstaan. Heel nieuwsgierig. Daar voorin liet je de kaarten aardig scoren. Tenminste nog net voor de eerste of waar tweede wordt. Maar die ben een heel eind van deze club. Die, nou, toch, Jeroen Pietersma. Ja, we jedden ik. Hij zal ik een paar nachten net goed slipt. Hij werd ongewiest als de veroorzaker van de chaos op Starum. Door de protestcommissie. En ja, daar ben wat woorden vallen en ik onderling, maar ze heb ik praten. Maar ja, dat doet wel wat mooi, lijkt het mij. Rolf, wat? Ja, ik heb er nog net hoe jet. Hij had natuurlijk onbedoeld. Net iemand die doet bewust een oor botsen en schade veroorzaken of zelfs fysiek letsel. Dus volgens mij kunnen we dat voorop stellen dat nooit bewust dienen wordt. Aan de andere kant wie het wel een hele onhandige actie. Ja, die een hoop ellende veroorzaakt en voor de neutrale taskouwer eigenlijk ik wel een hele grote impact had op het klassement van dit hier. En ze zeiden het voor Arjen en Jeroen zeiden het al. Ja, tuurlijk is het kampioenschap net beslist. Maar goh, ik hier graag de uitslag van de bovenste tonnen bij Starum zien als definitieve uitslag. Want dan hier we een wedstrijd gewoon waar het klassement nog heel spannend is. Ja, en nu gaan we toch een beetje een voorentscheiding, zoals de Fransen dat zo mooi zeggen. Ik weet net, dan mag het wel in die Eifelhoek zitten. Daar praten ze ook wat Duits in Frankrijk. Maar ondertussen zorgen wij, en dat hebben Jere het Ljouwert scootje. En die zielt ook nog een zesde plakje daar. Zesde plak. En maar Akrum is Heerenveen voorbij gong. Heerenveen, dat zak het een plakje. Ja, dus ondanks dat de wien best wel wat draait en er zit ik nog wat drukverschil en we zien het krijgen ook wel wat over wienbaan, ben er net gigantische verhoringen. Het zijn wel wat plakjes die wisselen, maar het is net dat het hele veld binnenste boeten gaat. Is op zich ook wel logisch, want het is best wel een stevige wien. Hij is relatief stabiel. Dus de drukverschillen die we nu hebben, dat is op zich wel goed om te begrijpen. Omdat het zo hut waait, had het dan aan de ene kant, ik neem maar wat, 20 knopen waait en aan de andere kant 15. Dan is dat een verschil van 4, maar dat is procentueel maar 24%. Terwijl als we straks een keer maar minder wien zielen en we houden aan de ene kant 4 knopen en aan de andere kant 10, dan is in één keer 2 keer zo volle. Dus de drukverschil ben relatief minder grut. En daardoor zien we wat minder hele grutte verschovingen. Terwijl als we precies deze baan erin gaan zo'n maar 10 knopen minder wien, dan zullen er volle meer verschovingen zijn. Een lietsverschovingje, dus is het al. Dat is het jouwste scootje. Dat is Jennewoord voorbij. En ja, ken nog steeds. Rinus de Jong van de Jouwer. Ik heb al mijn heel goed op hem inzetten. Dus hij klimt en klimt omheen. Als 14e om de Trodde Gate de eerste rak. Dus, en nou looit hij op een zondeplak. 8e noteren we Jennewoord. En dan is de Lemmer, ja, die scoot nou ook echt op. Ja, de verschillen worden wat grutter hier in de achterrijden. Dus het wordt wat moeilijker om in te hellen. We gaan wat minder clubjes bij elkaar. We gaan wat minder die elkaar echt in paad zitten. Dus langzaam maar zeker valt deze wedstrijd een iets beetje in de plooi, zat het dan niet. Zuidwesthoek hebben we nog net niet. Die zit er nog voor. Lemmer die zielt stabiel op een joggende plak.
Lemmer 10. Huzum Alve. Zie het er zo mooi bij. Het eerste rakje op een 6e plak. En Harmenbrouwer van Langwar komt nou als 12e om de bovenste ton. En de hele mannen die had wat zijn Joet op zijn thuiswetter naar het laatste plak drukt. Ja, die komen ik nog net echt lekker op gang. Hè? Maar alle aanpassingen en investeringen en verhoringen die er die binnen, dat is nog net helemaal de juiste puzzel aan, lijkt het. Nee, je zult niks zeggen, dit is je thuiswetter. Daar zit ik het meest op trainen. Ik wil zo zeggen dat er wel wat loerten in zitten achterin, maar heel waai ik al de voorin al de loerten er weer uit binnen. Ja, ze moeten nog een stukje ombloeken die gaat. Geen haast net meer, hè? Haast de scootjes net meer in je rak. Zeggen dat Grauw in eerste instantie toch een beetje bij die rechterkant een beetje een orenroute als snits opzocht. Daar liet je ze nou op waarom te komen. Dus ze weer eerst echt een beetje afstand op creëren, maar uiteindelijk vooralsnog liep het erop dat ze toch weer dezelfde tonnen ziekje in. Ja, snits pak je wel weer wat afstaan, hè? Ja. Een 100 meter. 90 exact. Wat Grauw nou achter de Snekerpan loopt. En snits. Het is mooi om te zien dat de Snekerpan er weer bij is. Dit is best een gevaltje dat je leeft die het zezen zonder dat je zezen hoe oud je bent. Maar in mijn jeugd werd het altijd een beetje een van de... Eigenlijk altijd van de kampioenskandidaat. Die schreef als eerste op. En dat weer jammer die laatste per hier. Maar het liep het als ze de paard naar boven weer inzetten. Hè? En wat de verste ploeg. Progressie is duidelijk te zien. Ze weten wat ze doorgaan volgens mij. Dus dat is een kwestie van tiert. Dat ze op deze manier terug en dat ze weer een van de kandidaten... Ze binnen het al. Maar nog net helemaal. Want je moet weer even wennen aan dat winnen. Je moet weer even wennen aan kampioenszielen in plaats van dagzielen. Maar volgend jaar zullen we samen kennen dat we ze weer op het lijstje zetten kunnen. En ik spruts deze week ik alles even met Jappie Visser. En toen laat ik hem die vraag voor. Van, hoe kan het nou niet? Want het is net een beetje een gestage lijn die omheen gezet. Want het is een beetje hopeloos is. Meestal zie je van nou het eerste hier mooi wat en het volgende hier wat beter. En dan zie je een lijn omheen. Maar het is tot nou toe ijs. Nou, we door met de season poer min. Wat zei je ervan? Ja, daar zei hij van alle Jelietse dingetjes. Ze beginnen natuurlijk eerst tactisch. Hè, dus alle Jelietse dingetjes. Maar hij zei ik kan het ietsje meer loslaten. Dus ik ben wat minder, ik ben wat ontspannender. Wat ontspannender met mijn team, wat minder gretig. Hij moest natuurlijk een hele grote squan vullen van zijn huid. Meervoudig kampioen. Zal dat altijd uitsprutsen. Vanzelfs denk ik van nou, daar ben ik net mee bij. Net met waande. Maar automatisch iedereen die vergelijking lopen. En sloept het er misschien ook altijd in. En hij weer meer ontspannen. En nou, dat liet er zien. En had ze nog dezelfde ploeg als verleden hier? Of was een soort verhoring? Er winnen wel wat wisselingen, maar het is nog een redelijk verste ploeg. Er is een nieuwe adviseur op het achterdek. Die zie het wel bij de ploeg altijd. En dat de zoon van Josje Hofland. Die kent ook denk ik wel. Een internationale umpire. Ja, ze wie als regelexpert. Mooi de Olympische zielploeg van Nederland. Dus als er dan protesten binnen of er is een situatie, dan wil je zij erbij om input te gaan van hoe kun je dit het beste aanpakken, wat kun je het beste sezen, hoe ga je de grootste kans om dit protest te winnen. Want ja, echt dat, je hebt bij de sport, als er dan een protest is, dan moet je alles doen wat je kunt om het te winnen. Ja, en de zoon van, hij hiet Sjoerd Hofland, adviseur op Snekerpan. Nou ja, dat weer waarom dat ik de vraag stelde, want ik leeuw er heel erg in als je een verste ploeg gaat en ik een wat langere tijd skipper, adviseur die samenwerken, ja, dan
dan krijg je een beetje routines, kun je een beetje op elkaar vertrouwen, weet je wat je aan elkaar hebt. En dat is echt onderdeel van het succes. En nou geven ik waarom in de wedstrijd naar die snekerpan. Want nou doet het ook goed. Hè? We zullen tenminste in mijn optiek, we zullen grauw draaien. En ze draaien, ze binnen mooi aan het boppen en ze draaien in dezelfde slag mooi. Draaien in dezelfde slag mooi. En dan ren je gewoon geen risico. Dan kun je een keer wat meters verliezen, je kunt een keer een beetje afstand verliezen, maar je houdt de boel onder controle. Ik zeg wel in datzelfde shot dat er, ik denk dat erachter haast wezen mag, dat zag er best aardig uit dat hij wat meters woon had. De lemmer en de langwaar in je beeld, dat zijn 12 van de scootjes waar ik best wel wat van verwachten hier. Ja, die er nog net echt onkomen dit hier. Heerenveen had wat mij betreft dezelfde wedstrijd als wat ik vorige week te vaak zien had. Heel soort kansen, rennen volgens mij hartstikke hut. Maar ja, we krijgen wat te vaak te makkelijk een plakje voort of wat meters voort. Dus je krijgt wat te vaak in de hoek waar de klappen vallen. Het is nou nieuwsgierig om te zien, want het is toch wel het dragste scootje dat een beetje de onval op grauw iepent. Dus we zijn even opsporen, maar dat is de... Er zijn een aantal die links onderin door de wingang zijn. Hier zullen we de snekerpan, daar zullen we grauw rechts, maar hier is Drachten net 4 achter grauwdelgong. Ja? En dat is het scootje waar we nou de heel groot het bruine vlak zullen. Daar is Drachten, ja. Die had een liedslagje maken over stuw, bakboord eerst en toen nou die stuwboordslag en die zet er nou verder terug dan grauw en dan wordt gewoon grauw. Hier ik hem nog wel wat bedriegen om het redden plakje, want Ljouwert komt ik aardig op. Ja, en dit is een serieuze bedreiging van Drachten. Het zou mooi wezen, en ik ga helemaal niks in grauw, maar het zou mooi wezen om een keer te zien dat die ploeg even onder druk komt. Want dan hebben we net zo volle jongen. We bewieren ook eigenlijk hun beslissingen en hoe ze doen. De Veenhoop Jennewoord in zijn fantastische wedstrijd in uit het middenveld. Maar ik zou het wel eens even zien, wel dat er een beetje druk op komt. Misschien een beetje iets meer spanning op dat achterdek. Om te zien dat er toch wat scorkers komen kennen in die superioriteit die ze. Maar ik wat scorkers in uw commentaar, want wij zeiden nou die eerste twee, die binnen een, tenminste ik zei het, die binnen een hele eind voort. En dan zullen we nou toch dat het gewoon echt een fantastisch mooie wedstrijd is. En dat wie het al, maar dat ik weer de nummers 1 en 2 bedriegen worden werd door nummers 3 en 4. Het komt alweer prachtig dicht bij elkaar. Onderwijs, nou, voor de 5e keer de bovenste tonnen. Drachten zet hem nou heel terug. Ja, ze hebben ook nog steeds heel goed stuurbord. Dus als ze zolang zo'n stuurbord lezen kunnen, is dat want. Ze komen straks onder de ronen van het wedstrijdwetter en dan matsen wat door de wien. En komen ze op het bakboord aan. En dan ga je varang. We zullen het zien. Ja, want hier is het scootje van Akkeren wat aardig wat meters goed maken gaat op grauw. Ik die binnen nog net voorbij, maar ze zijn aanzienlijk dichterbij dan het vorige rak. Die ze krijgt op een 4e plakje, hè. Die komt hier heel dicht bij grauw hier. Het is grauw echt wat toch verschillende scootjes bedriegen wordt. En ja, dat hield je dan net toch te... Dit hier ik net toch, nee. Ik dacht het moment dat zij de koppositie oernam van Snits, dacht ik, nou, daar ben we weer eigenlijk. Die maakt je net zoveel fouten, de positionering klopt vaak. Dat wordt heel moeilijk om ze in te halen. Maar het liep er inderdaad op dat ze nou even een keer in de verkeerde slag begon binnen. En het vervelende van scootjesjon is, ik kom natuurlijk uit de Lietse boordjes en dan kun je wat vaker door de wien, wat makkelijker, wat sneller. De scootjes net, want zo'n de wien, wat kost dat? Een meter is 15, 20, als gauw van ja, denk ik. Dat is zeker. Dus als je dan in de verkeerde slag beginnen, dan ga je bijna de garantie dat je nog een verkeerde slag gaat om weer om te komen. Want je kan net even snel die fout herstellen. Je wil zo min mogelijk door de wien. Ik bedoel, het liefst in 2 slagen. Want en als je het een keer extra maakt, dan maakt het echt proportioneel beter wezen mooi een wienrichting om dat te doen. Want als je maar een beetje minder is, dan kun je maar beter terugzetten. Want zo'n de wien manoeuvre kost een heel soort meters. Ja, en de wind die draait een beetje heen en weg. Dus de baan loopt er vrijwel de hele tijd hetzelfde in. Dus de windrichting is gewoon de richting. Maar om die richting heen draait hij een beetje naar links en een beetje naar rechts.
En daar zit ik wel eens een patroon in. Dat wordt wel wat verstoord, maar er zit een patroon in. Dus als je hem dan de ene keer fout had, dan kan het samen zijn dat je hem 2 keer op rij fout had. Ja, en dan ontstaat er natuurlijk wel een verschil. Snits gaat door de wien en hij had het tuig oer stuurboord, maar had geen skipper nog die er komen van bakboord. Dat had het verschil, hè? Dat had het grauw, ja, in een rakje, hè. Niet voor de wienroen zal voort. En dan had ze ik je meter te volle zield. Ze mat het dan nog een keer, dus het is ik verstandig om net te vier trot te zetten. Nee, dat is inderdaad zonde voor de meters om aan deze kant de tonnen te oerzielen. Even zien, want er komen de skippen die onder het bakbord bij de tonnen komen, die komen zij in beeld. Dus even zien hoe die uitkomen met het grauwste scootjeren. Grote vlaag vlak voor ze, dus ze zullen nu even een soort wind krijgen. Daar is hij, misschien nog wel een knikje. En die just dan, en dat zijn de skippers en de adviseurs natuurlijk, die zullen die winnen aankomen en dan ben ze al voorbereid om op tiert op te sturen of op tiert een liedsknikje in die scoort Jan. En nou is het nieuwsgierig, daar straks boppen. Wat? Oh, ik denk al, er is wat aan de hand, maar en hij, Jappie Visser zwaait even naar het publiek. Hij had er tijd voor, want hij loopt in één keer een 170 meter voor op de nummer 2. En die mat ik nog een keer door de wind. Dus dat gaat zal grutter en grutter worden. Wat een gigantische klap teelt hij eruit in één keer. Hè? Ja, dat is het al. Ja. Hij zit er wat ontspannender in. Ondertussen denk ik dat het scootje van Akram heel tegen bij Grauw komt. Akram is voorbij onder achtergang. En die komen echt in de buurt van het grauwste scootje. Meer nog dan het drachtste scootje wat we eerst dachten. Hoe bakboord? Ze matten Sjen bij Grauw. Nee, dat liep de keuze. Of wie ik daar mooi te betiert. Ik dacht dat ze niet een keer uitsturen. Maar vanuit deze camerapositie liep het dat Grauw het nog wel krijgt red. Dat ze misschien nog correct voor langs kunnen, maar binnen een hoop meters verlen. Grauw nog voor Akram. Dat is een slagje. Maar ken Akram de tonnen hoor, want dan misschien onder trosje zetten. Dan kan ze er gewoon en in één keer mooi snel iets erop om. Maar Akram krijgt er beter. Akram krijgt hem beter. Grauw, ken Grauw de voordeel. Je mag even goed opletten. Nee, dat ken het. En dan gaat Grauw door de wien en is Grauw op 10 door de wien. Wat vindt Akram ervan? Het is let, ze moet opsturen. Beluister je even. Het liep het. Ja, op de tonnen. Het is het grauwste scootje wat op de tonnen drukt wordt. Terug, ja, dan zitten we grauw, zaten we wierook in de hele wedstrijd. Maar als we dan in het kampioenschap zitten, dan kan je nog bij beter een plakje shitten letten. Ja, hier. Aan alle kanten op de tonnen. En ze gaan natuurlijk een oorloker die ze nog dwang kennen. Maar het is het grauwste scootje dat nog een keer opnieuw draaien zal. En dan zullen ze een heel soort orenscootjes door hun handen krijgen. Ze namen de koppositie oor van Snits. Leiden heel eind voor. In het volgende rak wie het weer Snits. En in dit laatste rak hadden ze een heel soort verlen. En nam ze dus nou voor risico. Ze namen nou het risico. Ze hier een beetje pech. Ik denk dat ze de inschatting maken van je krijgt voor langs. Maar het moment dat ze dat besluiten, krijgt Akram zo goed en zo heeg. Dat ze, denk ik, net meer in staat zijn om erachterlangs te gaan. Want ooit zien ze dat wel dienen. Ja, ze nemen daar te volle risico. Achterhouden is dat zelf, ik zei ze. Het wie ik een beetje ongelukkig. Tussendoor, ik was het haast net te sezen, maar is het scootje van Jouweren. Wat misschien nog voor die voorspelling, die voorzissing van voor de wedstrijd. Dan moet er wel wat met Snits gebeuren. Maar ze komen wel heel goed opzetten. Ja, dus je noteren. Op het tweede plakje Akram. Terug alle commotie hebben we dat even net al hier bijhouden. Grauw die maakt nog opnieuw de tonnenronde. Maar het wie daar op het derde plakje de Jouwer. En ik zie het dan maar even een keer. Ze kwamen van plak 14 naar. Die gingen gigantisch. Die hadden turbo hier op de vluizen. Hier op de Hegeme maar. Waar wou het zijn. En
nou, even een tussenstandje. Wat een fantastische wedstrijd, dat is net, Roelof. Ja, dit is mooi. Ik kreeg er net zo heel veel gruttenwisseling. En ja, ze zie je helemaal weer dat je beter in het commentaarhok zit te kennen naar achter op een scootje. Want dan kun je nog een keer op je woorden weer omkomen. Want er zijn een hele grote verschil. Snits hield fantastisch nog steeds. Grauw natuurlijk door deze fout. Maar ja, het jouweren van Fietje naar Traien zielen kind, dan kun je net zeggen dat er niks gebeurt. En dat is een fantastische wedstrijd. We noteren even op het eerste plak de hele tijd nog Snits. Heel 4 voet. Akrum op nummer 2. En dan is het Traien is de jouwer. Het Vingen is ik grauw voorbij. Drachten is ik grauw voorbij. Die loopt op een 5e plakje. En uiteindelijk is het grauw wat nou op een 6e plak loopt. En wordt bedriegen Trolljouwert. Die haast boord aan boord lezen. En dan... Ja, dan hebben we de nummer 1 en nummer 12 van het klassement in één keer bij elkaar lezen. En daar kan Ljouwert tussen trosstekken. En in de betere positie komen. En straks zien rakkiezen die zelfs graag wil. En dan komt er Jenna Woord ik al aan. Daar kan Grauw zit volop in de street nou om een zijn slechtste resultaat zo goed mogelijk te mooi zien. Of moeten we eens even ja, dat wordt nou interessant. op zijn Cruyffiaanse seizoen. Slechtste. Ja, dan gooi ik er nog even een tegeltje achteraan. Je wil je in een slechtste wedstrijd zo goed mogelijk hebben. Want die telt uiteindelijk mooi. Maar wat interessant wordt om te zien bij het grauwste scootje nou is hoe reageren ze hierop in het volgende cruiserak. Dus we zijn krijgen wat zij zo goed doen is ze zien gewoon hun eigen wedstrijd. Ze doen geen domme dingen. En oren maak je de fouten. En nu is de vraag, is hij in staat, houden ze de boel rustig om weer gewoon netjes die wedstrijd te zien. En als het heetst haalbare dan een 5e plakje is dat het van nou. Dus je wil nou net in de stress, net in één keer alles proberen goed te maken. Dit is gebeurd. Van nou hier gewoon verder. En dan nemen we alle scootjes even op ontnota die om de tonnen gaan en in het Vaardewiense rak lezen we kunnen. Opien, Snits, 2 Akrum, 3 de Jouwer, 4 het Jervingen, 5 Drachten, 6 Grauw, 7 Lemmer, 8 Jennevoort, 9 de Zuidwesthoek, 10 Huzem, 11 Lemmer, 12 Langwaar, 13 de hele mannen en 14 wat zijn. En die ben nou dwaande om die bovenste tonnen heen te komen. En dan is wat zijn als al de laatste en komt de hele mannen alweer boord om boord bij Langwaar. Ja, Langwaar, dat wil ik nog net echt, hè. Nee, dat is toch, dat is jammer. Denk je dat de mooitje had toch mooi het skipwissel of is dat net is dat te makkelijk? Het is ik had van de week het rijtje oplezen wat ze al hier verloren hebben. Maar er zijn een heel soort verschillende skippen. En dit skip has al 8 keer, zo ik zie het zo'n 8 keer opnieuw bezocht. Maar het skip is helemaal onpast. Ja, het zal meerdere factoren wezen. Maar dat... Nou ja, het is wat zo is. Het is het skip, het is de bemanning die wat wisselt. Het is moeilijk om dan vestigheid erin te krijgen. Ik ben echt een grote voorstander van stabiele routines. Volgens mij komen daar stabiele resultaten bij. En dat wordt het even. En ze begon natuurlijk fantastisch het eerste jaar dat Harmen skipper werd. Voor wat wie het 3-4 dagoefeningen. Maar ik 3-4 keer bij de laatste treien. En toen dacht ik van ja, dit is een ploeg voor de toekomst, voor de toekomst. Want je moet die grote fouten eruit halen en in één keer ben je kampioenskandidaat. Dat moet je ik langzaam oefenen, dat moet je ik leren. Maar helaas als die stap nog net zetten kan. En ik denk toch dat het komt terug te volle van dat soort wisselingen. Ja, en dat weer toen nog wel mooi door een scootje heen. Dat weer toen nog mooi door een scootje, ja. Door die winstskifting en laat die gate toch in één keer in het voordeel. Voor Akrum, waarom die zo dichtbij komen koeren. Ja, dus het is wel mooi om te zien. Want nu hadden de eerste 2 werd duidelijke voorkeur voor deze tonnen.
Dus het is inderdaad die wien die wat heen en weer draait. En dan afhankelijk van de timing daarvan is de een of de andere tonnen gunstig. En de skippers die daar het meeste gebruik van maken, die zielen de kwartste route. En ik nog de snelste waarschijnlijk, want die ben ik nog het dichtst bij het gebied met de meeste wien. En dat die Akrum, fantastisch. En nou, op dit beeld is het wat te zien, hè. De hoek op bakbord is zo heeg. Dat ze... Want daar zien we links, hè, de voorin Snits en Jere Akrum. Ja, en die zielen gewoon een hele hege hoek. Dus dat is de kwartste route op dit moment. En die kiert Snits nou ik, hè? Ja. Die had hem ik jongen. Die had hem ik jongen. Ja, en dat zat we correct zijn van iedereen gaat naar de slag, naar de wal. Zal ik het nou dat de eerste 3 jaar 4, misschien wel alle jaren uiteindelijk, de voorkeur had voor deze tonnen. En dat is wat wel zo. Dus ja, deze op- en delbaan die mag er nagenoeg perfect inlezen om opties te creëren. Want anders ben je alsnog achter elkaar aan het zien. Maar dat vind ik wel het mooie ervan. Want als het zo duidelijk is, mag je erachteraan. Maar als er een kans is, dan moet je er klaar voor wezen. En dat is inderdaad wat het Snits en Akramik dat nooit fantastisch doen. Maar in Jouweren blijkbaar ik, en dat had ik net zo scherp waar die dat in had. Die ben een beetje bij mij tussen hoe neem je dat? Een beetje ertussen terug. Sneakt. In beste Fries. Maar die zullen we wel eens in de gaten houden. Want je gaat net van 4 naar 3 terug slechte keuzes te maken. En hoe zit dat? Ja, ik kom toch wel eens even nou. Dan was even op die Olympische Spelen. Waarom? Maar als je weer van die ton, die zitten net onder een anker, maar die worden maar GPS-stuurd. Ja. Hè? Ja, en klopt. is dat op de Olympische Spelen ik al zo? Ja, dus Kerst dat even uitlezen hoe dat precies die techniek werkt? Ja, dus wat ze doen is, er zit een motorje in een tonne. En daar zit gewoon een hele lichte schroef in die hem op zijn plak houdt. En dan kun je eigenlijk heel precies zeggen, ik wil dat die tonne op dit plak blijft. En dat het dan stroomt of waait of golven, dan zorgt de GPS ervoor dat die tonne op dat plak lezen blijft. En het voordeel is dat je geen anker meer nodig gaat. Dus, en dat is op sommige plekken op de wereld is dat heel mooi, want dan ga je net maar een anker in het koraal of in de mooie gebieden. Op orenplakken is het gewoon heel handig, want als het ergens 40, 50, 60 meter diep is, dan gooi je net graag het anker op verkeerde plakken in, want dan maakt die 60 meter ik weer om. Dus ja, dat is gewoon een ontwikkeling die past bij de ontwikkeling van deze diet. En dat is hartstikke mooi. Plus... Daar haast ik minder communicatiefouten, lijkt het mij. Want als er maar bootjes en meesken erin en dan maakt er de marifoon roppen en dit en dat. Er zit maar iemand achter de laptop die dat budget, lijkt het mij of net? Het grote voordeel is dat er gewoon in controle is waar die boeien sturen kist. En het wit aan Safir, dat is nou net helemaal. Het systeem binnen wel. Dat is gewoon zo is de boei verplaats je zelf maar. Die maar in de wiel lezen, succes. En dat dus dan zit er nog een wienmeter op. Dan hebben we de wienrichting erbij. Wienrichting erbij, dat zit opslaan en dan... En dan gooi je hem op een goede plak tel. En zo is het wanneer moest je wel bewegen, wanneer net. Weer wel leuk, toen die ding de crack kwam. Het Gardameer in Italië, wie een van de plakken was als eerste maar dat soort ton begon. Omdat het echt zo griezelig jip is. Maar daar had ik wel eens een wedstrijd zield. En toen hier het ding net genoeg stroom. Dus jij waar de wedstrijd vertrekt die boei. Die hier is een soort van terug naar home functie. Zo'n gasmachine. En dat ding vertrekt gewoon. Maar goed, dat is nou zeker op de speel een stuk beter. En ja, volgens mij is dat gewoon de toekomst. Nou, we zullen zien dat de toekomst hier in de SKS is. Dan ken ik haast wel 30 vrijwilligers ontslaan worden. Ja, dat is ik wel spietig. Want er zijn een heel soort mensen die gewoon genieten van deze prachtige sport die we nou hier zien. Mooi onder aanvoering van de sneakerpan. Helemaal boven in het veld. Je bent nog de laatste die terug de gate gaan. Maar hier hebben we het groene kopje van de sneakerpan. En de gele zwemvestjes aan als leider in het klassement, zoals dat zeggen ze, de gele truidragers. Maar ja, het klassement leiden ze nog net. Maar je wordt wel onderwijs naar hun tweede dagoverwinning. Maar ja, we hebben niks soort wisseling zien. We zien wel even mooi de wie nog. Hè? Hij laat je net lezen, hè? De wie. Nee, hij wordt wel wat meer uit en aan. Dus je just het aan de hoeken die verhoor je wat meer. En er komen wat meer donkere en lichte plakken op het wetten. Dat is hartstikke logisch, want hoe letter het wordt op de dag, hoe warmer het wordt. En hoe het algemeen is zo'n warme wien is wat onstabieler dan een koude wien. Dus er is al wat te begrijpen, maar dat maakt het er net makkelijker op. Dat zeggen we ook al in het vorige rak, dat de scootjes wat meer op verschillende plakken lezen. Dus het zijn net meer die hele lange klappen.
Maar het zijn wat kwattere, wat plaatselijkere wiendraaiingjes. En dan sjuggen we daarachter de street. En die is even links in beeld, maar de sjuggen Akkerum, Jouwer, Jereveen, maar het is grauw. Dan komen we straks in beeld. Nou, wat we sjuggen... Die mat echt in gevecht, hè. Dus we hadden net echt in beeld nou, maar het is nieuwsgierig. Wat de leider in het kampioenschap, die wordt aan alle kanten belaagd, hè. Ja, die werd behoorlijk belaagd. Trodde nummer 2. Dus het Ljouterscootje loopt voor het Grauwsterscootje. We hebben hier nog steeds die favoriet voor de dagoewinning in beeld. Maar wat we krijgen zeggen is Grauwgong van stuurbord naar bakbord trodde wien. En Ljout die draait hem de rugboppen. Dus die loopt hem volledig in de vuile wien. En daarna kwam het redderscootje wat Ljout weer in de vuile wien loopt. Grauw gaat waarom trodde wien. En Ljout gaat er werbop op. Dus de nummers 1 en 2 in het klassement haal ik een beetje voen. En tot mijn genoegen doet Ljout gewoon wat agressief. Dus ik heb wel eens, het is een beetje een puntje voor mij, maar soms vind ik het wel wat te leer. Vind ik het wel wat, daar ben ik zelf machinaal aan het zien. En dat mij binnen de regels en binnen de sportiviteit, wat mij betreft, wel wat agressiever. En ja, als je de kans hebt om de directe tegenstanders dan een beetje pinnen te doen, dan moet je dat volgens mij doen. En dat hoeft helemaal net persoonlijk te worden. Dat is gewoon, ik wil deze wedstrijd winnen. En dat is niet tegenstander, dus ik moet van die winnen. En dat is, liek het erop dat we dat krijgen even zeggen bij Ljout en Grauw. Maar het is wel een beetje dat die gate nou wel een beetje overduidelijk luidt welke slag het is. Hè? Het is nou meer dat ze dicht bij elkaar zitten en meerdere slagen door. Nou gaat Ljout het wel bij Grauw daarbij. Wil ze de tonnen nog net onzielig kennen? Nee, dus als we eentje in zien, dat nemen we matchracen. Dat is een hele andere tak van sport, maar dat doe je soms in het veld. Dan doe je echt heel doelbewust. De rest maakt mij niks uit. Ik doe gewoon chin-dai, eentje in. En bij matchracen, bij eentje in zien, is het heel erg van belang dat je de oren probeert je onder controle te houden. Maar ondertussen nog wel één horen voor het zien. Dus als je denkt van ja, maar ik zie gewoon volle meer wien op één kant ten opzichte van de andere kant. En ik ben daar heel zeker van. Dan moet je ik wel weer even waarom te zeggen van nou, dan mag je wel even vrij. Ik zie al even mijn eigen kwatste route. Snits is al lang en breed om de bovenste tonnen. En die had een voorsprong op Akkerum van een 250 meter. Die hier voor de tweede keer als tweede om de bovenste tonnen heen gaat. En achter Akkerum zit ik een behoorlijk gat. En dat wordt volgen terug het Jousterscootje nog heel tijd. Nou, binnenkaart en ik wil wat scoren. Liekt het, maar dat zouden we ze krijgt ik al een keer. Dus laten we het maar net zeggen. Grauw zielt wel een heel eind weer naar de Walta. Ja, nou is het toch wel even van belang hè, hoe ze daar wel komen gaan. Want waar ik ze krijg zei van Grauw neemt helemaal geen risico. Loopt eigenlijk op het plak waar je vrij risicoleers de baan in. Zien we nou dat zij eigenlijk in hun eentje een beetje op avontuur binnen. En fantastisch dat ze het goed hebben. Maar desastreus dat ze het min hebben. En dit is iets wat ik net zo vaak van dat Grauwste scootje zien heb. Dus het kan nog steeds goed komen. Hè. Het is wederom net een voorzezing van dit gaat goed of net goed. Maar wat opvalt is dat ze duidelijk een orenroute kiezen dan de orenscootjes. En in mijn beleving... En als... Ja, maar in mijn beleving doe je dat alleen als je heel zeker bent van je zaak. Want zo'n snelscootjes, ze zijn over het algemeen beter in keuzes maken dan de tegenstander. Dus je blijft bij ze in de buurt, totdat je het zeker weet dat het net nodig is. En nou, dus of ze zijn heel zeker, en dat zou heel goed kunnen, maar nou liekt het dat ze wat meer risico nemen dan dat ze dat ook daarin gaan. Want als je de Lemmer en Jenne wat ik al onkomen, hè, die lezen daar. Die kom ik weer heel dichtbij. Heel nieuwsgierig wat deze wedstrijd oplevert voor het Grauwste scootje. Ze kunnen zich wat permitteren. Hun minste wedstrijd om het nota is een vierde. En dit zal Griff de aanloker worden voor dit kampioenschap. Maar we krijgen nog 5 wedstrijden. En dan rennen de punten het op. Ja, het is Jenne Wout dat ik Grauw voorbij gaat. Het is ik
lemmer straks dat grauw voorbij gaat. Zoals het nou liek het, ze binnen net bij de ton, maar liek het grauw uit, dan zak je nou een joggende plak van 1 naar 9. Ja. De verkeerde keuze. Lemmer zullen nog achter Del gaan. Ja, en dan moet je toch de vraag stellen. Is die fout bij de Tonnense krek in een holle zitten gong of net? Want het is vaak net de eerste fout waar je het meest op verliezen. Dat kan een keer gebeuren. Maar het is de reactie daarop. Maak je nog een fout, maak je nog een. Dan wordt het desastreus en oors is het gewoon een fout. En misschien is dat dan nog, misschien helemaal net. Ik ben heel nieuwsgierig naar de interviews achteraf. Hoe ze dit zelf beleefd hebben. Maar opvallend is het wel dat ze orenkeuzes maken dan dat ze in mijn beleving was doen als ze voorop lijn heen. De bopperste tonnen komen te lezen. Drachten zielt ik een mooie, stabiele wedstrijd. Ja, Drachten zielt wat mij betreft een fantastische wedstrijd. Die hebben een goede start. Die hebben een mooie klapjes. Natuurlijk zitten wat foutjes hier en daar. Of zien ze wel via de voorinlijn. Maar zeker nevens de mogelijkheden en de serie die ze deel zetten, zullen die volgens mij een hartstikke mooie wedstrijd tot nu toe. Ja, en dat hier we Willem Zwaag. Hij hadden we nog van de moment te zezen van ja, dat hij zei dat sneuren als skippers die er niks van kennen, want het ben je skippers van beroep. Maar hij zielt je wel voor Willem Zwaga. En hij zielt ik nog voor Jenne Woord. Maar Jenne Woord die had ik een hele rudde opmars maken heen. Die wie tretje om de tonnen. En die we hebben Jervin nog net neemt. Die wie vierde, vijfde Drachten. Maar zoals Jenne Woord. Ik een hele goede prestatie. Ja, en als ik zo'n ploeg werk mooi boven de middelen interesse naar een jonge ploeg. Volgens mij ging die dat wel schofke bij elkaar horen. Heeft hij hier natuurlijk een soort punten spaart in die of bij elkaar zielt in die. Oh, met even een livebeeld, maar dit gaat goed denk ik. Want hier zullen we toch, het is een boord-aan-boord gevecht. Willem Zwaga, mooi, het grauwste scootje. En daar had Jenne Woord van profiteerd. Die zit er alweer voor, een mooi gat. En Ljouwert houdt het gat nog dicht. En luidt straks in de gunstige uitgangspositie bij onderwiese ton. Maar hier is een volle strijd beginnen tussen de nummer 1 en 2 in het klassement. Prachtig. Ja, en mooi dat hege beroep van deze snekerpan, wat nog steeds in de lucht hing. Mocht dat nou zo wezen dat ze dat winnen, ja, dan doen ze gewoon mooi in het klassement. Hè. Dus die is er helemaal bij. En dan geven we van een moment waar we zijn van nou, het kampioenschap loopt in een plooi. Is er nog alles voor te zien de komende dagen. Want Snits nou op een 5e plak. Mooi een 23,9. Grauw 11,9. Maar ja, als die 14 punten eraan gaan, dan schudt het er over heel hoors uit voor de snekerpan. En ondertussen, we zeiden het al, zal de finish de grif gaat inkomen. Wordt dat bevestigd door de witte vlaggen, mooi blauwe blok. Dan is het straks hier finishen, denk ik. Ja, daar Bob, het is een beetje een hele winstse finish, denk ik. Want ik zou de korter daar lezen. In de regel finishen hier bij de bopperste tonnen. En in de winkse, maar het is dan een heel liets rakje. Daar zal ik net volle verschoning in te komen. Maar dan wint straks de scootjes nog 1 keer van de win. Wils Snits alweer in het kruisrak zit. Dat zullen we hier. Die gaat onbedriegen. Nou, het eerste plak daar. Als de maat al hele gekke dingen. Hij maakt natuurlijk wat terug een veld hebben. Maar ja, dan zulke domme fouten zullen ze het maatje. Nee, dit verschil is zagrut. Dan keer je zelfs nog eens een fout maatje. Dit moet al een categorie worden. Ik zie net door de finish maar erlangs. Maar dat zal net gebeuren. Want het is, dat gaan we bij de Olympische Spelen wel eens jongen wat gaat goud kosten. Dat wie een hele nuivere situatie weer dat ja. Maar dit is wel een baan die ze natuurlijk altijd zielen. Dus en ze zien gewoon, die finish loopt net ergens oors. Het is altijd bij een merkteken hier. Dus ja. dat zal net barren.
Nee, dat is het verschil inderdaad. Daar wie het echt een finish. Dus een finishlijn die gewoon op een oorplak loopt. En hier hebben we het eigenlijk door een oukwatting. Dus het comité kan elk moment zeggen van nou, het is mooi West, we houden ermee op. Hier lezen we de finishdeel. Ja, dus we hadden wel een paar gevechten, potentiële gevechten voor het laatste cruiserakje. Want het nummer 1 dat is heel duidelijk wezen. Nummer 2 is duidelijk. 3 en 4. Liek het duidelijk, maar Jouwer op 3, Jereveen op 4. Maar die zit nog bij elkaar in de buurt. Maar het is vooral 4 van 6, Drachten Jennewoord. En zo'n 8 en misschien wel zo'n 8 Jochen. Wat een heel interessant clubje is. Maar Ljout, Grauw en de Lemmer. Eigenlijk 3 van onze kampioenskandidaten. Het is nou even zien dat Willem Zwaga boord om boord luidt of vrij voor. Dat zijn achtersteven steeds maar net verboen is met het grauwste scootje. Want oors kan Grauw nou de gunstige slag inzetten. Hè? Als je boord om boord zit, dat zijn opstekker verboen is met het grauwste scootje. Ja, en dan is het moment dat ze... Hier zeggen we dat we de finish erin lijn. Dat wordt toch een lijn. Ja, en dan is het, om even in te haken op die boord-aan-boord verhaal, of overlap. Dat is van belang zodra ze de zone inzielen bij de onderste tonnen. Zodra ze binnen de treien is het denk ik. Treien scheepslengtes varen. Dat is eigenlijk een fotomoment. En als je dan... Hier kunnen we goed zien dat ze... Ja, dat ze nog gewoon voorlezen. Dat ze gewoon voorlezen, dus dat Ken Willemswagen zijn eigen slag kiezen. Maar hier hebben we denk ik nog over Drachten en Jennevoort, die we nou links in beeld zeggen. Dus dan hebben we nou Jouweren, rond de tonnen en dan... Akkerum eerst. Akkerum is al langs, ja. Dus hier is helemaal geen probleem. En ik bij Drachten Jennevoort geen probleem. Maar wat ernaar komt, dat is het clubje Ljout, Grauw en daar vlak achter, nog wel een lietshandje achter. Maar samen de treden wijze kinderen die er mooi vertrokken heeft, het lemste scootje. Daar zullen we, en ja, daar ligt het toch boord aan boord. Daar hebben we ze in beeld. En dus no boord aan boord is net, maakt het net zo voluit dat ze no naast kan lezen. Het gaat echt op het moment dat ze die treien skipslengtes invaren, dan moeten we het zien. Maar dan moet er nog wat gebeuren. Ljout moet nog wel wat naar voren om daar vrij voor te komen. Had wel de vrije wien van achteren. Hè? Ja. Wordt net aandutsen. Maar Jurre kunnen we gerust even niet daar. Want dit wordt weer een prachtige dag voor Jappie Visser. Hij schudt al het finishskip. Maat nog wel een eindje, maar ik nog een tonnenronding ervan. Maar het is een mooie revanche op de teleurstelling van Auron de Sneu die hij pakt. Ondertussen ben ik wel even benijd hoe dat komt bij die... Oh ja, hier ben we bij Ljout en Grauw. Ken Ljout ervoor. Ljout zit ervoor. Ljout zit ervoor. Ljout zit ervoor. Hij kiest... Grauw liet het ik gebeuren, zat te zien. Dus die gaat ik net echt op het allerlaatste moment er nog tussen. Eigenlijk een beetje zat we ze kennen. Neem net dat risico van een protest. Maar als het krijgt wel krijgt net, kies de zekere kant. Maar het is wel een belangrijk moment. Want op dit moment is dit inderdaad de wedstrijd die Grauw uitloeken kan. Maar ja, het is een verhoring van 2 punten. Nee, Ljout voor Grauw of Grauw voor Ljout. Dus het kan letter in een week samen nog een belangrijk moment wezen dit moment. Ze beide genoeg ruimte om die tonnen goed te onderhellen. Om goed in het cruiserak uit te komen. Ja, het zit er vol al wat dichter op. Ja, je wil naast de tonnen, dus waar Ljout no is, wil je eigenlijk al onderwien zielen. En dat doen ze hartstikke goed. En daarvoor mat je een beetje zo'n boetebocht. Het lijkt een boetebocht, maar het is eigenlijk het kwartste paard. Want dan ga je even de tiert om. Nou is het onneuskerig. Komt Grauw heger uit als Ljout. Maar wat soort stoot dan als skipper best op Ljout scootje op dit moment? Ik hier hem eerst al ietsje beter onderhellen. Dat er nog wat meer aan... maar ik zou trossielen en of tenminste Grauw de smarrig maar versjuggen dat Grauw beter uitkomt. Hè? Die komt heger uit. Die rondt hem toch beter. Ljouwert hier de scoort ik al wat te betiet strak om. Dus dan mis je ik al wat snelheid een goede ronding. En ja, ik hier iedere slag met Grauw mooi gong. Maar ja, het gevaar zit erin.
Ja, dan verzielt ze het klassement. Maar het Ljouwert had de punt niks nog neder. Daar zit ik nog een peer vlakbij, hè? Ja, maar in dit geval weet ik net dat hij dichtbij genoeg binnen. Want het gaat naar voren is wel aanzienlijk. Ze willen net dit plakje voor Jan aan het grauwste scootje. Maar ondertussen bij de bopperste tonnen loopt hier een... Nou, het is net een merkteken van de baan. Dus het is wel een hele naaie finish. Maar hij loopt er duidelijk in. En het startskip van de Zevenwolden. En hier sjuggen we Jappie Visser. En er wordt al klapt. Het ken al. Snekerpan zielt je nooit zijn tweede dagoverwinning in dit kampioenschap. En zo Jappie Visser, lieke stoïcijns is altijd wezen. Prachtig resultaat. Een schitterende wedstrijd zielt. In het begin joegen we hem nog wel eens wat strafpuntjes voor sommige tactische keuzes. Maar hij had dus ongelijk jong. Dat is commentators. Want hij had letterlijk de perfecte keuzes maken. Hij had het schip onder praat. Had de bemanning onder praat. En is zelf senang. Zoals ze dat al zeggen. bij Jappie Visser. Maar ik wacht nog even op de cameraman dat die er bij zit. Want dan kunnen we het interview ik op de televisie mooi nemen. Jappie. Wat een fantastische wedstrijd. Nou, sinds dat wel ja. Prachtig. Scoort maar even een beetje in, want anders krijg ik hem net van de wino. Ja, machtig mooie start. Daar risten we hem zo onder die oren waaien. Toen komen we vrij verdraaien op stuurboord. Ja, maar als het wil zeker zielen, misschien kan hij in het helmhout even nemen. Dat is wossenhandig. Dus ja, toen konden we als eerste naar boven boeien. Probeer je dat zo wat vol te houden en te constateren, dan maak ik een fout. Dan draaide ik verkeerd voet. Verdomme. Dan wie ontjip en ik denk ik red net maar die tonsjes. Maar toen ik douwen kreeg wat verder terug. En toen hier dus. Nou ja, dat is dan zo. Hè. Dat is ik een betoefd zielen vanzelf. En toen pakten we ze nog weer om. Nou, je pakten ze weer om, maar een hele mooie klap. Ja, hele mooie. De shoot is zeer verder binnen aankomen. Hij zei met die orenboei, hè. Nou ja, dat pakt het prachtig uit. En daar helemaal genoeg vergisten bij die boei daar. Dat is dan wel een steun natuurlijk. Maar ja, toen ging wij wel rond, dus dat voel ik net zo erg. Nee, want toen kon je hem er nog uitrennen en waar het op de finish net meer spannend. Akram zit nou achter hem. Toen neemde Sjoerd Leven, Sjoerd Hofland, ja. Pampus Sieler, die heeft dit hier naast. Nou, dat gaat maar best. En Finn Sieler, Sjoerd zelf wie de Finn. Ja, hij zit het wel. Ja. Dan moet ik daarvoor zitten direct. Ik zou hem vers lezen voor volgend hier. Maar daar maar in praten, met mijn contracten beginnen te maken. Dat gaat mij net weer vet. Nee, precies. Hey, het valt me op dat je zo vlak na de wedstrijd al een behoorlijke analyse hebt. Ja, maar ik zit je gewoon te sturen. Dus we nemen, als het lekker rent, dan heb ik tijd om... nou, net dat je zit de vakantie vieren achterop. Maar ik herkende mijn eigen fout al, dus ja, dat is stom. En hij praat me eigenlijk de hele wedstrijd dichtbij, hè, wat er eigenlijk om me heen gebeurt. En we hebben lezen, we hebben zitten. Dus na de wedstrijd heb ik altijd al een hele uitgebreide analyse hand. Ja. Nou mooi, de grijns die is op het gezicht. We zijn nog steeds, dit is de revanche van Sneu. Ja, dit jaar nog een keer, ja. Dat is een mooie comeback, zeg maar, hè. Ja. En het hege beroep zie je het nog? Ja, dat zullen we nog letter op werden. Dus, dat komt zoals het komt en daar heb ik geen controle op. Maar deze 0,9 punten die binnen heel welkom. Zeker naar Sneun en Helendal naar San. Fantastisch mooie wedstrijd van de Snekerpan met Jappie Visser. En ondertussen is ik Akram al over de streek en sjuggen we nou. Ik hier hem op in, maar treien is ik fantastisch. Vooral als je als laatste om het ton heen komen. En ja, een lieds zuinig handje. Maar ik vind het een fantastische overwinning van de Jousters. En daar vlak achter is toch ik weer aardig dichtbij kwam. Sietse Brouwer van het Veen liek even wat voor te zakken. Maar ja, ik een creëze wedstrijd toch? Ja, degelijk hè.
degelijk. Ik denk nog steeds dat de potentie er is om vaker bij de eerste 2 treien mee te doen. Vierde plakje keer natuurlijk net ontevreden, maar wij ik maar de laatste routes werden toch wat meer drukverschillen en het werd toch wat moeilijker. Dat had ze goed in. En dan is gewoon een heel degelijk resultaat waar je maar vierde kennen. Ondertussen, ik kom straks nog even weer om op het interview, want ik vond het een heel mooi interview. En ik vond het mooi om te jaren hoe ze daar achterop bij Snits zijn wedstrijd beleven. Maar wat we ondertussen zeggen is dat inderdaad het scootje van Ljout en Grauw echt wel die eentje in aangong. Dus Grauw ging hoe stag, of ging tro de wien. Ljout draaide voort mooi, die laaide voort boppen. En dat dienen ze eigenlijk op zo'n manier dat ze gegarandeerd voor Grauw werden zoen, want ze lijn er echt boppen en ze gingen voort van de rest van het veld. Dus werk ze krek zou je dan voor je net. En daar is ik zat even, want toch drachten die maak ik een katerke verwerkje van Arune Sneun. En zet je toch een heel mooi 5e plakje del. En dan gaan wij straks loeren inderdaad naar waar Grauw zit en waar Ljouwert zit. En ik waar Jenne Woord zit, want die zit er ik nog vlakbij. Hier hebben we Ljouwert. Die loopt al een heel mooi plot op het wetter. Die had een soort gang. Jenne Woord er nog boven. Ja, dus ondanks de mogelijke wisselingen liep het dat er net zo heel veel meer verhoord in dat laatste rakje. De dreiging is er wel. Ik ben heel benieuwd of wij straks nog een interview krijgen met Willem. Hoe die deze wedstrijd beleven had. Want het liep het, maar dan ook een beetje oornames van wat ik zeg. Het liep het erop dat hij wat meer de strijd aangeeft. Dat deed hij al, maar hij hier natuurlijk behoorlijke uitspraken in het interview. Het is wel stevig, het is wel... En ik vind dat wel mooi. Het lijkt dat er wat agressie in zit. Het lijkt dat er wat... Jenne Woord op een 6e plak. Dus zal het Grivière is het net straks, dan is het mooi wel. Ja, ik ben daar heel benieuwd naar. Hoe zit hij in de wedstrijd en hoe... Ik zou bijna zeggen, mooi het mes tussen de Tosken geer daarvoor. En dat denk ik te zien. En dat zou ik mooi vinden dat de komende dagen eruit uitkomt. Want hoe stuurboord nou, we zeggen daar rechts wel het kopje van Grauw aankomen, maar die zal hem net meer bedriegen kennen. En dan zielt Ljouwert hier nog een slagje maatje. En dan zielt Ljouwert nog een zonde plakdel. En laten we even nemen, geen rede vlagen, Joert. Dat is ik een unicum in deze reeks. Ik ga er nog net in je showen. Daar vind ik net echt situaties voor. Behalve dan het ruitje van de tonnen, maar dat had ze zelf hersteld. En daar weer het schot voor Willem Zwaga. Hij eindigt hier Joert op een zonde plak. En dan is Geertje de Vries. Ik omwoord van een scootje en ik leeuw bij Willem Zwaga. Maar dat had ik net helemaal goed teruggekregen. Maar beginnen Geertje. Mij Akkerem omwoord. Ja, Freddy, we gaan even het kanaal over. En dan kunnen we dan hetzelfde naar beneden. Alle gaat verder vrij, toch? Ja, ik ben bij Pieter Meter aan boord. Akkerem, maar we ben ik nog ontzielen en we moeten het kanaal nog horen. Ik weet net dat Pieter tijd heeft om... Ja, ken dat wils wel, Pieter? Dan we krijgen geen ongelukken. Nee, dat hoop ik niet. Dus het gaat alweer goed. Hartstikke mooi. Mooi zo. Nou, Pieter, wij zijn Sint-Jappie. Dit weer revanche versneun. Dit weer revanche van Akkerem versneun. Ja, heerlijk toch, man. Verdorie nog aan toe. Wat hebben wij mooi wel constant zeild. Maar ja, een paar keer 14 punten. Ik keer niet starten. 14 punten, dat gaat zo hard. Melk zit bij de top 6. En vandaag een mooi vlaggetje erin. Het verdomme nou daar, heerlijk, man. En het weer een mooie wedstrijd. En baan er mooi in. Ja, wie spannend en voor alles voorin zit je. Als ze alle banen kloten in liggen, maakt dingen reet uit. Als je vooraan zeilen, vind je alles mooi. Maar nee, we hebben een geweldige strijd gehad. En ze hebben even pakt, Drachten op laatst en Heerenveen. En de loop erop, pakten wij weer Drachten terug. Loop je erop, pakten we Heerenveen terug. We pakken Grauw nog even met een gigantische bakboord stuurboord. Ja, vertel even, hoe ging dat? Ja, nou, zie ook al best een topper. Een topper maakt ook fouten. En het toontje trekt altijd, want je wordt wat gretig. En de hoofd zet hem ertussen. En hij rijdt de ton ook nog. Nou, ik denk wel een kampioen niet meteen punten geven. Maar ik zei, het toontje neemt even overnieuw. Dat is heerlijk, man. Ja, dus toen sokkenbollen Grauw naar achteren. Jim pakten dat tweede plakje. En nou ja, na die 14 punten nou Sneun. Kerst je recht even blieb maar wezen.
Dit steken we in de bussen. Een vlaggetje mooi in top. En morgen is er weer een dag. En weer op hetzelfde maar. Alsjeblieft. En een beetje rustiger weer. Maar we doen het best met harde wien. Dit wie Akrum, zij willen dus het tweede door het poerbest. Hebben ik verzorgen dat grauw wat naar achteren kan. Ja, en dat maakt het voor het klassement alleen maar leuker. Dat is het grif. Wils de laatste scootjes over de streek komen. De hele mannen moet er nog doorheen. Wat zijn moet er nog even doorheen. Maar ik ken haast wel even het klassement op maatje. Lang war binnen we ik nog. Die is ik een aardig handje oorzakken. Die hebben we nog net in beeld zelfs. De hele mannen. Wat zijn. Dat wie het schot voor de hele mannen. Wat zijn. Ik had lang waar. Is Martien nou nog finishen? Ja. Die is. Ja, dit is net de wedstrijd van Harmen Brouwer. Maar ik neem even op. Zoals ik ze nou noteerd heb van onder Boppen. Nee, van Boppen niet onder. Want daar gaat het om. Dit was de prijzen op Helly. En dat wie je het. We hadden hem al. Jappie Visser van Snits op een. Tweede plakje voor Akkerum. Die hadden we gekregen. 3 de Jouwer. 4 Jereveen. 5 Drachten. 6 Jennewoord. 7 Ljouwert. 8 Grauw. 9 Lemmer. 10 Huzum. 11 de Zuidwesthoek. 12 denk ik de hele mannen. Ja, en 13 wat zijn. En hier zullen we nummer 14 aankomen. Het laatste schot, 2 schoten. Dat betekent dat Harmen Brouwer 14 punten krijgt. En dat is net binnen strafpunten. Dat is gewoon omdat hij als laatste eindigt. Roelof, in het kwad. Even een hele litse kwadde analyse van deze wedstrijd. Ja, mooie wedstrijd. Champagne sailing. En ja, een hele mooie winnaar. Er is goed zield. Er zijn wisselingen west. Ja, ik ken net zeggen dat ik een heel soort zin ha in morgen. En het mooie van morgen is, we krijgen een volledig horen wienrichting. We krijgen een volledig horen baan. En dan, ik zou bijna zeggen, de voorentscheiding staat ik een beetje op de tocht. Nou, dan hebben we al heel soort internationale termen gehad. Maar dat komt natuurlijk omdat zo correct uit Frankrijk komt. En wij gaan ondertussen even naar de reclame. Maar daarna is Arjen de Boer, importeer met Jeroen de Vos. En die zullen ik nog even een analyse aan over deze dag. Maar wij zullen mooi hier. En let op, we zijn wat betijder om half uur de start hier op wat zijn. De inhaalwedstrijd van Hillehuizen. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Hayema Hielkema. De Iepen Frieske kampioenskippen Scootjesielen staan op het punt van beginnen. En Omroep Friesland is er alle dagen bij met het IFKS Journaal. Met alle dagen een verslag van de wedstrijden in de Grutte A. En daarnaast doeken we in de verhalen uit de vloot en stappen om boord bij bijzondere deelnemers. Het is alle dagen te zien in het IFKS Journaal van Omroep Friesland. Femke Rispers, ja zeker ken hij er wat meer Hellies. Ja. Die neemt de leiding over. Sneun bij Omroep Friesland. Het Fries kampioenschap vierleppen in Wezen. De hele middag op radio en internet. En van 1 uur aan live op televisie. Simmer in Friesland. We komen er rond. Ze zeggen ze wel eens de beste stuurlus in een wal. Nou, liet dat maar eens zien. Maar ja, dan draai je je ook eronder. Ja, en dan pak je op dit stuk van zaken net volle mei. Wist u waar het eerst door de streek komt? Jij zal nooit Scott verklinken. Doch mij onder de scootjepoel.
Precies alle dagen dat de zielt wordt de uitslag. Ek vooral die stoelje die te krekt wat minder doel hebben. Ai, de klein was nou, doei. De scootiepool van Omroep Friesland. Sjug op omroepfriesland.nl/scootjesielen en toch mij. Zielen in Friesland. We komen eraan! Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Hayema Hielkema. Snits, mooi Jappie Visser, die pakt zijn tweede dooioverwinning hier op de Hegemamar bij Woordzijn. Ja, de Hegemamar achter u, het is wel leeg. Het tuig is er naar onderen daar bij de Vitjeskoetjes. Jeroen de Vos, ja, het lastige hier is die skiftende wien. Hè. Het verhoor het constant en daardoor is het voor de show en voor het publiek echt wel leuk. Ja, dat is hartstikke mooi. Dat was een combinatie van de gate, dat je dus mogelijkheden hebt bij de gate. En de wind die ruimde, krom. Eigenlijk ieder kruisak was er wel een ander hoekje waar je in moest duiken. Dus daar was een hoop te beleven. Ja, en daar hier van tevoren ik zei van jongens, let op Snits. En hier is gelijk. Ja, eerlijk is eerlijk. Je moet af en toe mazzel hebben, hè? Nee, maar waarom ziet Snits goed? Het leek een duel te worden tussen Snits en Grauw, hield het in het begin. Bij de start zaten ze al goed. De bakboordkant van de lijn, of de linkerkant van de lijn, die lag wat hoger. En daar zaten zij, Akkerum, Sneek en Grauw. En die kwamen daardoor heel goed uit de start. En ze konden ook allemaal ree. Dus die hadden een heel vrij kruisrak. Hadden wat meters gepakt omdat die startlijn wat hoger lag. En ook die kant van het kruisrak was in het begin van de wedstrijd beter. En dan, want dat maakt het echt spannend. Hè? De ene keer gaat je bakboord om, de andere keer gaat je stuurboord om. Ja, dat maakt het spannend. Wat wie nou de beste keuze in Eversdij? Nou, je kan het wel zien als je in het voorwindse rak zit en wat ze doen met de fokkeloet. En over welke boeg ze varen. Daarin kan je zien, wij zien hier de vlagjes wel, maar je hebt te veel invloed naar wind. Daarin kan je zien hoe die wind draait. Of die nou wat meer naar voren komt of naar achter. En daaruit kan je zien van oké, als de wind wat ruimt, ja, dan moet ik bakboordslag maken eerst. De bakboordkant uit. En als je wat krom, dan ging je de andere kant uit. En dat voor de wind kon je dat wel een beetje zien. Want op een gegeven moment is het Snits, dan komt in één keer heel verrassend Grauw er weer doorheen. Vervolgens pakt Snits de koppositie weer weer om. En dan denk je van Douwe Visser kennende, een tweede plak, kampioenszieler. Hij denkt om het klassement. Dat hij hem vaker nog zien met zo'n jongens, hoor altijd het klassement in de holle. Maar dan maakt hij een cruciale fout. Wat gaat er mis? Bakboord, stuurboord? Nou, ja, mijn zinziens draaide hij al gewoon onder Akkerum wat niet kon. Hij had zijn overstag nog niet voltooid en Akkerum die zat er al naast, moest al wijken. En dat doe je dan ook vlak bij de boei, dus nog minder rechten. En vervolgens raakt hij de boei. En dus maak je een extra rondje mooitje. Maar dit ben ik helemaal net wend van Douwe Visser. Nee. Ja, nou, hij kan wel een beetje... Doop is het wel een beetje wend. Ik zal niet mee met de SKS, maar je ziet hem wel eens dingen doen. En dat is prima. Als de anderen er niks van vinden, dan kan je dat doen. Lees even het. Je ziet hem wel eens dingen doen. Wat bedoelst? Nou, bijvoorbeeld bij de eerste wedstrijd met Grauw nam hij even Lemmer mee in de overstag bij de eerste tonronding. En dat deed hij voor mij op Staveren ook. En daar gebeurt dan verder niks. En ze maken er een punt van. Maar het zijn wel dingetjes die net even te laten zien. Nou. En dan, ja, als dat kan, dan moet je dat doen. Ja, Douwe Visser is brutaal. Ja. Hij is een brutale man op het wetter. En de oren, het mooi ik alle jaar. Er is ook helemaal niks mis mee. Ik bedoel, als de oren zeggen ze van, ga niet gang, dan is er niks mis mooi. En als je de ruimte krijgt, moet je hem pakken. Dat zou ik ook doen. Ja. Maar goed, hier raakte hij helaas de boei. En dan hij lag op de tweede plek. Als hij achter Akkerum was langs gegaan, dan was hij derde geweest. Dan had hij ook ongetwijfeld gehouden. Maar nu raakte hij de boei, moest hij een rondje draaien, komt hij op het stuurboord aan. En dan komen al die bakboordschepen aan. Dus ja, dan moet je gaatjes zien te vinden. Nou, dan ging hij al 2 plekken achteruit. Keer je van 2 naar 6. Ja, en het kruisje daarna deed hij heel mooi een aanval. Even de andere kant op dan Sneek. Maar ja, dat kost hem nog een keer 2 plekken helaas. Waardoor hij nog wat verder achteruit ging. Dus het was een dure gok, zeg maar. De gok van Douwe Visser. Nou, laten we gauw de kaarten bijpakken, jongens. Het DAI-klassement. De uitslag hier bij Woordzijn op Hegemamar. Dan zien we dus dat Snits, prachtig, Jappie Visser, zijn tweede DAI-winning. 0 punt nog erbij. Voor Akkerum, echt heel netjes. Pieter Meter. Even een speciale attentie voor de Jouwer. Eerlijk is eerlijk. Een dramatische start als 14e bij de eerste hegetonnen. Maar nou, eindigen ze toch heel knap op het tweede plak. Dan Heerenveen, Drachten, Jennewoord, Ljouwert, Grauw en de Lemmer.
in de middenmoot. Normaal gesproken zitten hier vaak wat boppen in. Nou dus Zoon, 8 en Jochen, Huzum, Zuidwesthoeken, Helemannen, Wortzoin en Langwaar. Ja, en dan weten we ook nog, Jeroen, dat er dus nog altijd dat hege beroep speelt van Snits. Ja, Snits, dit wil ik de kaarten bijpakken van het klassement, jongens. Het klassement. Grauw, 15 punt Jochen. Dan Jereveen, 23 Jochen. Ljouwert, 24 Ingen. Snits, 24-8 en de Lemmer, 22-8. Ja, als er nog wat verloren bij Snits, ja, dan nest het hier ook weer helemaal erboven. Ik wil op dit maar zeggen, het is nog net spelen. Nee. En dat zou voor de competitie wel mooi zijn als er wat bij elkaar komen. Dan houden we het nog even spannend, zeg maar. Ja zeker. En morgen moeten we hier weer. Is dat dan, zeg je dan van, ja, is het dan weer helemaal iepen? Of ben dan de scootjes die het heel goed dien hebben, ben die dan weg, Koonshaver? Ja, dat is te vroeg om dat te zeggen. Ik bedoel, de wind wordt anders. Minder wien, hè? Er komt minder wien. Precies, dan wordt het allemaal wat moeilijker. Met dit soort wind dan loopt het schip altijd wel. Maar met minder wind is het ietsje moeilijker zeilen. Dus dan krijg je wel grote verschillen ook, denk ik. Ja, en morgen, dus morgen hier, hè? We moeten allemaal voeren. Het alles te krijgen dat die scootjes zo gauw als mogelijk weer naar de Lemsterbaai te willen. Naar de Lemmer. Is dat nog oors voor de skippers of net? Nee, gewoon op tijd opstaan, toch? Zo is het, gewoon op tijd opstaan. Jeroen, Tiegetank, mooi dat er wie is van die kundige analyses. En natuurlijk vanwege die voorspelling van Snits. Want hij hiegelijk, Snits wint dus hier op de Hegememaar bij Wortzoin. Morgen dan is er een inhaalwedstrijd. Ek hier op ditzelfde wetter op Hegememaar bij Wortzoin. Dat komt al hier omdat die wedstrijd bij Elehuizen, dat koe net trogien vanwege te hudde wien. Morgen dus inhelje. Die wedstrijd is dus al volle jedder. Die moeten we gewoon al om 10 minuten uur Olven begint het. En wij beginnen met de uitzending dan om kwartier voor Olven. Maar dat maakt het al net uit, want Jeroen de Vos die zei het gewoon betiert van Berto. Ik zou zeggen, graag ontmoeten bij Wortzoin. Ontan, dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Draaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Bij Scandinavische Woonwinkel in Sneek geloven wij als familiebedrijf dat meubels moeten passen bij jouw manier van leven.